Heel klein? Oud? Of nog ouder? Al staat er 5 ton op de teller, je auto is nu 2000 euro meer waard. Tijdens de Big Event van Opel. De inruilsensatie van Europa. Ontvang 2000 euro extra inruilwaarde, plus 250 euro gratis accessoires en 500 euro gratis brandstof. Alleen nog tot en met 3 februari. Dus kom snel naar de Opel dealer. Sterk staaltje Opel. Bereken alvast je Autotelex inruilwaarde op opel.nl. De Frieske Opel-dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan van jou klaar. De ongezouten waarheid. We krijgen allemaal te veel zout binnen. Maar dat heb je niet door. Want het zit verstopt in alledaagse producten. Rookworst, mosterd, kant-en-klare pastasaus. Te veel zout kan je nieren onherstelbaar beschadigen. Dus, wie van zijn nieren houdt, eet minder zout. Wat weet jij over zout? Doe de zoutquiz op zoutquiz.nl. Nierstichting. Leven gaat voor. Tijdens onze herinneringsbijeenkomst op Valentijnsdag staan we stil bij dierbaren die er niet meer zijn. Komt u ook? Wees welkom en ervaar dat liefde sterker is dan de dood. Kijk op jarden.nl/herinneren voor een bijeenkomst bij u in de buurt. Een goed afscheid helpt je verder. Jarden. Bij Plus houden we van Miniola's. Dat is een mix van een mandarijn en een grapefruit. Het lekker zoete van de een fris zuurtje van de ander en het sappige van alle twee. Ze zijn makkelijk te pellen en zitten barstensvol vitamine C. De Miniola's zijn bij Plus volop vers verkrijgbaar. Deze week 500 gram voor maar 79 cent. Dus nu doen, dit is het seizoen. Plus, goed eten, daar houden we van. Bij DA en Dio weten we hoe je fit de winter doorkomt. A-vogel Echinafors bevat Echinacea. Dit verhoogt je weerstand en versnelt herstel na ziekte. Nu een tweede product voor de halve prijs. Met uitzondering van geneesmiddelen. Nu bij Dio en DA. DA, de drogist met aandacht. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Maar Noorderwien begint radio premier. Noorderwien live. Noorderwien live. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je bij bent. Noorderwien live, dit is 3 uur lang muzikaal vertier. Wat zegt u? Is die microfoon stuk? Ja, ik ken ook al wat crossen. Is het nu beter? Hallo? Hallo? Ja, klinkt net echt helemaal. Nou, wist wat? Dan kondig ik de eerste plaat doen. Dan zullen wij Sistoe even zien wat er met de microfoon onderhoorn is. Dat is dienwerk ook, hè? Je hebt hem, nou ja, meestal als er iets stuk is het jouw schuld in ieder geval. Dames en heren, dit is een live show. We praten straks verder. Eerst G.P. Cooper, September Song. My love is strong as a lion, soft as the cotton you lying. Times we got hot like an iron, you and I. Our hearts had never been broken. We were so innocent, darling. We used to talk till the morning, you and I. We had that mixtape on every weekend. Had it repeating, had it repeating. September song, summer lasted too long. Time moves so slowly. When you're only 15, you were my September song. Tell me, where have you gone? Do you remember me? We were only 15 and I remember the chorus. They were singing it for us. You were my September song. Tell me, where have you gone? Do you remember me? We were only 15. Sometimes I think that I see you facing the strangest of places, down on the underground station, passing by. I get a mad sense of danger, feel like my heart couldn't take it. 'Cause if we met, we'd be strangers, you and I. Still I play that mixtape every weekend. Got it repeating, got it repeating. You were my September song, summer lasted
Test. Hij doet het! Mooi, dat weer de microfoon. Alhoewel, heb ik het voor nog wat kost. Martijn, dames en heren, dit weer JP Cooper. Zit ik hem even bij, ik maar even de plaat al kondig je. En dit is een live show en de microfoon doet een beetje raar. Ik geloof dat er ergens zo'n mengpaneel iets zit. Ik zoek even naar Dolf, hoe dat nou gaat op dit staat. Ja, nou ja, we showen hoe ver we komen van een beetje. In ieder geval, welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Ik hoop net dat de muziek zou klinken van een beetje, maar dan wordt het een dramatische beetje, Volkert. Ja, dan stort het al ja wat op een lijn. Dat is niet de bedoeling, hè? Nee, dat moeten we net hebben. Dat moeten we voorkomen. Goed, de stem van Volkert Wesseling en een van de verste vloggers. Hij is dit keer aan de beurt. Camera staat je kleer. Hast je al wat beelden maken of niet? Ja, ik heb wat beelden maken. Ik nog van de snetwedstrijd. Ik voel krek van de prijsuitreiking voor ik ben, dus dat is wel even leuk. Ja. Nou ja, de geurde hing die naar het Rotterdam heen. Ja, het roept je echt een snet, hè? Ja, giet niet. Ik neem niet Johannes staan, want Johannes is wie van de morgen bij Arjen te gast. Had hij onder snet zitten, Johannes net? Ah ja, gewoon daar stet zitten. Ik denk dat raar door er is hier loop trouwens bij stet met er net op mijn door is. Oké. En dat is de buikloop. Ja, hè? Ja. Was het tot 4 uur vol of niet? Ja, dat zeker wel. Ja. Ik ben benieuwd. Goed, jongen. Morgen is de best mooi Volkert. Publiek wat hier aanwezig is. En natuurlijk alle horen. Meesten en een heel soort muzikanten. Afke Zwittersma zal optreden met Sietse Bouma. Dat wordt hartstikke mooi. The Sign of Leo. Leuke band. Zal nog acte de présence aan. Ek uit Greens komt Jan-Henk de Groot. Hij zal morgen in Friesland spelen met jou het familie alvast een soort vaprioke. Kaatse Bosma van het carnavalsvertierd. Komt er weer hè, carnaval? Ja, daar ben ik net zo toe zien. Dobbel? Nou, dat nee, voor mij helemaal. Ja, Gaatse die Gaatse, maar tussen er toch in een loodse, wist ik niet? Ja, Gaatse die kent dat. Ja. En uit de oude beeldziel komt het duo Double Party. Dit alles en nog volle meer. In ieder geval van een beetje in orde weer live. Ben je er klaar voor, hè? Ja. Mooi. Ga ik even Signal Lammy? Ja, doe maar. Mooi. Lammy Bruins. Ik vind dat Lammy één keer in de 3 maand minstens spielenmat in Noorderwind live. Mijn prachtige lieren meestal. Waar is mijn naam, Lammy, dit keer? Ik ga deze keer Pardoes meenomen. En dat is dus Jas Weultjes hier. En dat is Doeke Dokter en Otto. Otto Soelkommer, maar Otto Koenet. En dit hebben we een geweldige man, Henk de Jong. Ja. En daar ben ik hartstikke blij mee. Want dan kunnen we toch spelen, Henk? Ja. Mooi, dat is het beste. Je bent de hele middag nog te gast, dus we praten straks dan wel even. Welk nummer begin je mee? Prinses Accordeon. Lammy Bruins.
Heerlijk, wat een begin. Vanmorgen weer live het muzikale dwarsplein van Friesland. Mij, Lammy Bruins en Pardoes. Hoe vaak bist met deze man op paard, Lammy, gemiddeld? Nou, te weinig. Te weinig? Ja, te weinig. Dus we wilden graag weer wat aan de bak. Ja, we hadden laatst een heel mooi feestje doen in de Harmonie. Maar het wijnevent. En dat was hartstikke leuk. Lekker als achtergrond. Maar het kind dus echt gewoon op een zondagmiddagconcert. Dus ja, we hadden meer wat met deze jongens voor. We best meer met Waanden. Ja, hele protten. Waarom? De combo. De cd is bijna klaar. Ik denk dat om de week dat er komt. Maar dat is, ja, daar ben ik echt druk mee. En verder had ik nog een nieuwe groep eigenlijk. En wij een stellingwerksprogramma ook maatje. En dat een soort lieds, ja, een kleinkunstprogramma. En dan had ik Robert van Galen met gitaar. En Wiep van der Meulen. Of Wiep, hoe heet hij nou? Wiep. Nou, Wiep, kom op Wiep, hoofd op Wiep. Wiep, sorry jongen dat ik nou jouw naam... Nou, die naam, het is een Brian achternaam. Wiep aan de contrabas. En dan had ik nog Hans Plat. En die dacht mij met percussie. Dus, werk is met zoveel muzikanten. Ik ga zoveel man om me heen. Ja. Gezellig toch? Het is wel heel gezellig, ja, het is heel gezellig. Ja, en dan heb ik nog solo. Ja, ik nog solo. Ik vind het mooiste beste. Je eindigt de show, voor mij het chef jou en daartussen terug komt ik nog eens een keer solo Verdel. Even kwart waarom je het heet, culturele haatstad, Iepening. Ja, hij jongen in de... Je was toch spelen in Neushoorn? Neushoorn spelen. Ja, dat deed ik hartstikke leuk. Ja. En de culturele haatstad verder, dorst daar nog wat mee? Nou, ik ga me voor de laatste keer eigenlijk opschreven voor lied. Maar dat mag nog even zijn. Ik had het noemen wel klaar, ja. Breng het net. Maar nog even geheim blijven. Maar ik zocht nog even of ik het nog wel doe. Ik denk het wel, maar onder voorbehoud. Goed zo. Mooi, dat is de beste. En Pardoes. Heren, we praten straks nog even, want meestal ben ik van die muzikanten die ik nog in 20.000 orenbands zitten. Nog zomaar een vlogster, een orenvlogster achter de bar. Hoi Regine, hoe is het met mij? Ja, hartstikke goed, hartstikke goed. Ja, het is hoe het volgens gebeurt, maar altijd welkom in ieder geval. Leuk dat je er even bent. Mijn dochter die wil ik maar even zien. Hoe is het benoorden in live? Dus, Ja, je lekker del. Stiet drinken, eten, van alles wat. Draaien wij even muziek onder oren van Wolf, A Mind Made Up. It's funny all the shit we take for granted is bound to blow up in your face. I said it once before and I meant it. Me, myself and I went separate ways. Went separate ways, I didn't know just where to go, where to run and where to hide. It took some time to realize this life is mine, no compromise. It's funny all this shit we take for granted. I will let the sun shine on my face. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. Ooh, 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 ooh. Honey on her lips is what I tasted, but how it turned to bittersweet. Yet I don't think those days are wasted. Just gotta get up on my feet, yeah. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. I got my mind made up. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. I got my mind made. I got my mind made. I got my mind made up. I got my mind made. I got my mind made. I got my mind made up. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. I got my mind made up. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I
Mind Made Up van Wolf. Draaien het is in deze aflevering van Noorderwind Live. Het muzikale dwarsplein te volgen trouwens via internet, YouTube, streamen van live op je eigen site via de app. Je kunt natuurlijk lekker de radio horen of ik op die televisie mij zien. Onder oren Arjen en Manuela van Ordebeeld Ziel. Ze zitten natuurlijk goed leuk, hè? Ja, klopt. Double party. Ja, dubbelfeest. Dubbelfeest? Ja, altijd. En hoe lang al? Ja, wij zongen al 20 hier, maar eerst onder een oren namen, dat wie To Go Lucky. Maar we hebben in 4 jaar al eigenlijk net een plaat gebracht, dus we zijn beginnen helemaal even op nij frisse plaat en naaie namen. Ja. Dus vandaar. En hoe lang is die naaie naam er al? Is dit echt heel vers nog? Dat is heel vers. Dat is een maand. Ja. Dat is wel heel... ja, dat is heel vers. Bijna een primeur dit dus. Ja, dat is exact. Ja, wat ben je plan met dit naaie duo? Een naaie plan. Wollenprut optreden, dat is leuk. Vooral avondvullend, dat vinden wij geweldig. Maar Ja, net even een jaloerke hier en een jaloerke daar. ja, Dobby Hek, maar ja, op een avondvullend programma een kist zien was meer in die Maarshaast. We staan altijd bekend, tenminste voorheen, als je hebt nog een Nederlandstalig. Ja, dat is ik wel zo, maar we doen geen Duits en Engels en van alles wat. En, tot een hardrock want daar. Op mijn feest is. Op mijn feest is. Ja, ben je een soort jukebox? Het meestal zeggen van, we gaan zin in wat hardrock, dan kun je dat direct leveren. Ja, ze vregen ik al plaatjes aan en dan proberen wij dat te zongen en ons draaien wij het in de pauze. Oké, dat ken ik nog. Ja, daarom. Leuk dat te binnen. Welk nummer begin je mee? Maar is nee nummer, Als ik jou zie. Ik ben heel benieuwd. Double Party, live in Noorderwind. Als jij voorbij komt lopen, dan gaat de hemel open. Sta ik te trillen in mijn schoenen, want ik wil jou zo graag zoenen. Als ik jou zie, krijg ik zo'n energie. Als ik jou zie, hoor ik een melodie. Als ik jou zie, dan ben ik stapeldol. Als ik jou zie, dan slaat mijn hart op hol. House kids. Je laat mijn hart steeds sneller kloppen. Als jij me kust kan ik niet stoppen. Je maakt me wild, ben niet te remmen. Wil jou zo graag een keertje hebben. Als ik jou zie, krijg ik zo'n energie. Als ik jou zie, hoor ik een melodie. Als ik jou zie, dan ben ik stapeldol. Als ik jou zie, dan slaat mijn hart op hol. Zing het, zagen, hey, hey, hey. Zing het, zagen, hey, hey, hey. Als ik jou zie, krijg ik zo'n energie. Als ik jou zie, hoor ik een melodie. Als ik jou zie, dan ben ik stapeldol. Als ik jou zie, dan slaat mijn hart op hol. Als ik jou zie, krijg ik zo'n energie. Als ik jou zie, hoor ik een melodie. Als ik jou zie, dan ben ik stapeldol. Als ik jou zie, dan slaat mijn hart op hol. Ja, als ik jou zie,
De nieuwe single van Double Party. Nieuwe namen, maar ze zongen al een hele tijd bij elkaar. Hoe heb je elkaar getroffen eigenlijk? Wie dat via de muziek? Of? Ja, eigenlijk wel. Mijn mem, wie ik altijd als zangeres. En Arie, wie fan van mijn mem. Dat is Sjoukje van John en Johanna. En nou ja, zo kwam het eigenlijk. Hij ging altijd achter hun aan alles en zo. En we hebben een keer opgeraad via country dansje. We worden een keer met mijn country dansje. Dat line dansen? Of? Line dansen. Oh jee. Nou ja, dan hebben we dat een keer dienen staan. Toen zei ik nog een keer naar de film. En toen heeft hij eigenlijk bij me blun. Heeft nooit meer voortgegaan. Goed zo. Ja. Mooi toch? Ja. Mooi verhaal dus. Maar uit een muzikale familie dus. Ja, klopt. Ja. Grappig als die traditie een beetje trots heeft. Ja, daarom. Ik ben al 20 jaar mee bezig, ja. Maar ja, nou een beetje bekend. Het is wel leuk. Ja. Nou, leuk dan. Het had te lang door het voordat je hier is, dus vind ik eigenlijk nou. Maar ja, het feest in. Ik shut er je leven ervoor, volgens mij. Hè? Ja, deze muziek is uw ding. Ja, dat is het eigenlijk. We doch ik wel horen ding, maar ja, dit is leuk. Dit is leuk. Feestje bouwen, goed zo. Je bent nog net van u zo, want straks nog meer live muziek van Double Party hier in deze studio van Noorderwind Live dus. Wat mij al belangrijk, geef eens de staren zo'n op naar wat boodschap. Dan gaan we straks terug mee Noorderwind Live. Ontdek de nieuwe Micra, de compacte high-tech auto van Nissan en laat je verbluffen door de nieuwste technologieën. Zo is de nieuwe Nissan Micra Ace standaard voorzien van navigatie, parkeersensoren en een voordeel tot €2200. Bekijk de Nissan Micra op nissan.nl. Nissan Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Altijd meer voordeel bij Trekpleister. Deze week alles van Nivea 1 + 1 gratis. En alle Trekpleister vitamine en voedingssupplementen tweede halve prijs. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook online. Zondag 4 februari is het Wereldkankerdag. Een team van experts zit vanaf 3 uur voor je klaar om al jouw vragen over kanker te beantwoorden. Je kunt live chatten tijdens het online programma Vraag Vandaag. Kijk zondag aanstaande om 3 uur via kwf.nl. Samen komen we steeds dichterbij. KWF Kankerbestrijding. Ook dit jaar heeft de Staatsloterij weer de allergrootste prijzenpot van Nederland. 388 miljoen. Dat is dus echt de allergrootste, hè? Wil je nou kans maken op een fantastische geldprijs? Bijvoorbeeld de jackpot van 10 februari? Wacht dan niet te lang, want die staat op 7,5 miljoen. De 10e kan het gebeuren. Kijk op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Hey, zoete kou. Bakken wordt extra leuk, want bij Xenos krijg je nu 25% korting op alles om te bakken. Zoals bakvormen, fondantrollers, cupcakevormpjes en nog veel meer. Smeer je naar de winkel of kijk online. Maak er iets extra's van. Xenos. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Asus de Trog met Noorderwind Live. Want we horen mijn optreden van de band The Sign of Leo. Maar eerst het nice met Tiete Seijers. De kans dat ze na een week de eerste marathon op natuurijs verrieden worden in, liep het vrij grut. Dat zei waarman Piet Paulusma. Er komen meerdere nachten met matige frost aan. Hoe daar leidt de temperatuur om het vriespunt heen. Voorzitter Jelle Wesselius van de ijsclub van Bontegeer, die bleef toch nog wel wat voorzichtig. Een oordelnacht naast elkaar matige frost en vervolgens hoe die toch amper boven het vriespunt. Ja, dan daar zoest wel denk ik kennen van de tweede helft van de week zoer er wel wat wijze kennen. Ja. Maar dan ben ik heel voorzichtig. We moeten op zijn minst een centimeter of 5 hebben waar we veilig zeg maar op een ijsbaan wijze kennen. Dus ja, dat moet nog wel even wat gebeuren. Wetenschap Friesland brengt u het vastwaardig de komende dagen het boezempeil in de provincie extra naar onderen vanwege de kjeltijd verzaaid. De poldergemaal die bleef gewoon onsteen. Net eerder als dat de vroegste komieke tros het beschutt het wetenschap dat die ek uitgaan. Terug die gemaal uit te zetten, gaat de beweging uit het wetter waai en krijgt de natuurijs de kans om on te groeien. 2 februari is al een tal jaren warme truien daaien. Warme truien om zodat de kachel een graadje leger kan. Ik op RSG magister Alvine zien snits door ze on de daai mai. Op de squalk in Joert een prijs won worden voor de mooiste warme trui. Leerling Wigger Meulenbroek die had er actie best op die en hij vindt die warme trui daar wel belangrijk. Ik vind nu de aardbevingen in Groningen zo bezig zijn, vind ik het wel echt super belangrijk dat we wat bewuster met ons gas omgaan.
En deze dag is een mooie kans om dat te laten zien hoe makkelijk en hoe leuk het kan zijn. En ik denk ook dat het misschien wel leuk is om hier een traditie op school achter te laten. Dat je op warme truiendag je ook gewoon een beetje feestelijk aankleedt. Het Dwarsbelang Arem verzetten in de plannen van PostNL om de brievenbus in het dorp te verplaatsen. Zaken Jonker van Dwarsbelang luidt uit waarom dat net wezen moet. Het centrum van Arem. Zaken Jonker, dat ken je dit is het centrum. Ja, dat is... Dat wie verslagjouwer Hajo Bootsma weer Zaken Jonker no. Er is een soort moeite dient om dit hier te krijgen, want hij wie eerst op een oorplak. En dan was hem weer waarom hij op het plak met de 2 liter niks tegen had. En dat is een verkeersonveilige situatie, dus dat willen wij eigenlijk liever helemaal net als Dwarsbelang. Dwarsbelang roept inwoners op om zo volle mogelijk bij PostNL te protesteren. Maar of dat wat uithalen is, dat is de vraag. Want PostNL is roenom in Friesland dwaande met het verplaatsen van brievenbussen, omdat we ze hield iets minder broeken. En dan verhoes je die brievenbussen naar het plakken net zo wat meest kan komen, zoals vlakbij een winkel. Dan het waar, de loft is broen, maar de zinnen kan direct bijkomen. Er zit een stevige noordwestenwind en het is 6 of zo graden. Vannacht is het om het vriespunt heen. Oral bam, wat een voordeel! Bij Kruidvat. Nu de Oral-B Pro 750 Black of Pink voor maar €49,95. En een gratis badjas ter waarde van €30. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Ik moest opnieuw zindelijk worden, opnieuw leren lopen, leren praten. Een hersenaandoening zet je leven op zijn kop. Dat kan je partner overkomen, of jou of mij. Want 1 op de 4 mensen heeft het. Geef om je hersenen. Steun de Hersenstichting en geef aan onze collectant. Lagere hypotheekrente? Dat kan. Maak een afspraak voor een oriënterend gesprek bij uw Van Brugge adviesgroepadviseur in de buurt. vanbrugge.nl/afspraak of bel 0800 1800. Tot en met 17 februari zijn het de Renault Bedrijfswagendagen. De vakman profiteert van extra veel voordeel, oplopend tot wel €5.000 op de Renault Kangoo, Trafiek of Master. Daarnaast ontvangen snelle beslissers tot €750 aan accessoires cadeau. Leasen kan al vanaf €97 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Ja, welkom bij het tweede jaar Loerel van Noorderweer Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks mee live op Trendje dus in de studio. Gezelligheid alom en muziek van Camilla Cabella. Camilla Cabella draaiden we in de zwelling van Noorderwind Live. Komen we bij een ontzettend leuke band. Ze ben je vanmiddag te gast. Ze komen uit Greenswijk. The Sign of Leo. En ze worden vormen onder andere toch Martin Erich. Zeg ik dat goed? Moet ik dat, of Erik? Of, Erich, ja. Op zijn Duits een beetje. In Duits, ja. En wie heb je meegenomen? Wie zit er meer in de band? Nou, ik heb Robert van Dijken op drums, Erwin Zwarts op de keyboards en Elske Bos op de bas. Hoe lang bestaan jullie al in deze bezetting? Deze bezetting nog maar een jaar. Oké. En dit heb jij een beetje bij elkaar gezocht of heeft het elkaar gevonden? Een beetje bij elkaar gescharreld, ja. The Sign of Leo, waar haal je die naam vandaan? Ja, dat is nou een, ja, ik ben de leeuw, hè. Het teken van de leeuw. Op zijn manier, ja. Het slaat een beetje op je... de leeftijd en horoscoop inderdaad. Ja. Oh, wat grappig. Nog een leeuw, dacht ik. Ja, nog een leeuw. Oh, nog meer? Ja. De rest ook toevallig of niet? Nee, nou. Nee, dat zou wel helemaal... dat zou te goed zijn. Ja, leeuwen gezocht inderdaad. Ja, leeuwen gezocht, ja. Goed, we praten straks over de muziek en met jullie zijn individueel denk ik al vrij lang bezig met de muziek. Hoe oud was je toen jij begon? Hoe oud ik was? Ja. Nou, een jaar of 12. Ja. En ook met gitaar en dat soort dingen? Ja, nou eerst op de drums. Ja. Daar vond ik niks meer aan. Nee, toen maar, je was wel uitgeknald. Hoe heet het nummer waar jullie mee beginnen? We beginnen met Talking to the Moon. Top dat jullie er zijn. The Sign of Leo. Searching high and low for a place where you can go. You are different and eccentric. No one seems to know your name. I
promise that you once had. Expectations were overcast. You don't care what people say. Seize the day and come what may. There is no one to hunt you down. Prachtig, The Sign of Leo. In deze bezetting dus ongeveer een uur onderwijs. En het brengt hun in de Noorderwien studio. En dan ben ik alleen maar blij mee, want ze maakt mooie muziek. Voor mij vaker gelukkig te jaren, deze band uit Greenswijk. Dan gaan we even naar Sint-Anne-Prochie. Stel je hem zelf eerst even voor. Ik ben Freek Spaan. Lalla van Houten. Marie Dijkstra. En je wil eigenlijk reclamemaatje voor een feestje. Dat wordt het nog wel even, hè, voor dat vieren? 24 februari. Ik heb het al vast in de agenda zetten. Daarom. Ja, maar je moet beslist vreten. Een beetje, kunnen we nou vreten even komen? Je moet het echt ja, zo gauw mogelijk. Dat ben je vanavond nog. Ja. Wat voor feestje ga je hem doen op 24 februari? Nou, het is een feestje van bands. En dan in het kerkje daar in Sint-Anna. En dan, het is allemaal folkmuziek. Lekker gezellige muziek. En wij hopen dat er wat mee kan komen. Ja, welke kerk is het? De Van Harenskerk, Sint-Anna-parochie. Ja, precies. Galmt dat bot of net? Of valt het daar? Dat galmt wel aan. Ja. Maar ik ben net te volle. Nee, het mag net te volle zijn. Nee. Drie volkgroepen. Doe je dat vaker, hè? Nee, dus de eerste keer. Dat is de eerste keer? Ja. Oké. Leuk initiatief. Ja, dat komt omdat Freek zit in onze band, Hiensterwaard. Ja. En ook nog in een andere band, Galimo Fries. En ik zit in Hiensterwaard, maar ik zit ook nog in een andere band. En die heet Katmavolk. En we hebben die 3 bands bij elkaar gebracht. Ja. Wat ingegrudde, koppeling. Koppeling, ja. Wat een leuk initiatief. Mag dat vaker bar om in dat kerkje wat concerten te hebben? Dat is wel mooi wezen, ja. Ja, dat is wel aardig. En wij brengen de volkmuziek wat onbekend is. Ballads, luistermuziek, voor muziek met verhaal. Ja, dat is echt wel mooi. Ja. Volk denken mensen natuurlijk altijd aan Ierse muziek, maar zij is net. Het kan vallen breder. Wij putten je uit, Sam Mickey? Wij gaan van Zweden tot Spanje, Amerika, Zuid-Afrika, Ierland, Engeland, Fries hebben we erbij. Okay. Ja, dus van alles wat. Ja. Maar dat is de denkfout, hè? Dat het alleen maar uit Ierland of Schotland komt, hè? Nee, we zijn wat breed georiënteerd, heet dat dan. En welke groepen zit u al in? Ik zit bij de Hiensterwaard. Ja, en in maart kom je in Jerkdal, hè?
Ja, 9 maart is. Jo, ja, inderdaad altijd net even paraat. Ik moet vastzitten. Ja. Ja. Naar binnen komen maken. Wat wordt het? Spelen krijgen ze hier een beetje om en om? Of iedereen doet zijn eigen concert, die 24e? Nee, dat is de bedoeling dat we de eerste band die speelt een half uur. Ja. Dan de tweede band een kwartier. Dan hebben we pauze. En dan speelt de tweede band weer een kwartier. Ja. En dan komt de derde band weer een half uur. Ja, dus zo zit het ongeveer. Maar ja, dat is altijd plus minus natuurlijk. Hè. Ja, daar hebben we hier net op een minuut rekening hoor. Nee, daarom, nee, dat is niet de bedoeling. Nee, dat bedoel ik niet. Voor de kerkenbanken of met mensen even een kerst en mijn neem of net? Ja, ik denk wel een opblaasband. Zou wel een houten kont krijgen. Ja, precies. Even een kersentje, maar je zoekt geen kweek in. Nee, ik denk het niet. Nee, dat zal wel niet weten. Ik kan ze niet zien. Nog even, wanneer, hoe en wat? Het begint bij mij op een cocktail van geweldig crossen. Ik weet net dat in de uitsturing extra is. Ja, ik heb mezelf wel. Nou, heel kwart, ik heb nog even doen. Het is 24 februari in de Van Hareskerk in Sint-Anne-parochie. Deuren bij 7:15 open, begint 8 uur. En de entree is €5. Ja. En voor de mensen die er beeld bij hadden, we het nog een mooi affiche omheen gehouden. Vol concert 24 februari van Hareskerk Sint-Anne-parochie. Nou, we gooien dit ook nog alleen op social media. Leuk om te winnen. En in maart kom je bij Hiestwaard hier. 9 maart komen wij hier bij Emerswil. 24e entree? €5. Mooi. Ja. Bij deze. Dankjewel. Hartstikke super. Dank u wel. En succes natuurlijk. Goed. En weer is ik nog live. Maar dan wat letter in dit programma Noorderwind Live. En Sietse Bouma, die is gitarist. En de oren is, en dan maak ik voor de vraag van Arjen Overmaat van de morgen nog even terug country. Ik maak geen kapster, Cicilio? Nee, dat jet staat thuiskapsterachtig, hè? Ja, dus hoe maak ik het officieel, Cicil? Haarstyliste. Haarstyliste. Maar Bob al, een geweldige zangeres. Die, volgens mij de culturele haardstad, hier een heel aardig feestje viert haar in Neushoorn, of niet? Ja, wie fantastisch. Wie het leuk? Ja, we gaan afsluiten mijn jam sessie en iedereen die helemaal vol. Ja. En de mensen die in mei en het weer een feest. Ja. Oh, je lied deelnemers, hè? Ja, maar uiteindelijk gaan we wel wat meer stien te... Ja, hè? Even lekker opdrongen. Ja, zo is het toch, hè? Maar dat is echt fantastisch. En op een gegeven moment moesten we stoppen, want dan kwam een DJ en iedereen ran ik voort. Ja. Goed zo. Ja. Nee, net leuk voor de DJ's. DJ, maar... Nee, maar gewoon een goed teken voor hem dus. Nou ja, die gewoon ontzettend gezellig. Wie leuk, ja. Je speelt vaak met elkaar. In wat voor setting? Hoe maakt dat zien? Ben je vaak echt on tour? Speel je hem? Of juist bij dit soort dingen? Wat? Nee, wij spelen echt wel gewoon op verschillende feesten. En we kennen elkaar nou sinds een jaar, maar we zijn wel van doel om volle voor te gaan. En we houden leuke connecties nog in Duitsland. Dus we willen eigenlijk wel wat breder en wat breder zien. En eigen nummers, ook wel. Ja. Wel mij elkaar, maar apart van elkaar scrollen we wel. Leuk man. Dus, maar ja, het wordt echt een beetje uitbouwd op dit stuit. Ja. Wel een leuk verhaal, een leuk muzikaal verhaal. Ja, toch? Ja, absoluut. Eigen nummers, dus dat combineren je zo volle mogelijk? Ja, wat Aafke zei, we kennen elkaar sinds een jaar. En we groeien heel erg muzikaal door covers te spelen. En af en toe word je eens voor een feestje gevraagd. Maar zij schrijft de gekke nummers. Dus dat staat ook in de stijgers. Nou, hartstikke mooi man. Leuk om je hem te hebben. Je hebt nog meerdere nummers, dus we praten straks nog wel even verder. Ik moest vooral even een reclamemeisje weer voor. Oh ja, Vianne is er een Steven Lond jam sessie. Dus alle muzikanten naar Scooters Vianne van Jochen Oeren, Steven Lond jam sessie, wordt hartstikke gezellig. Inderdaad. Absoluut. Ik ga straks nog een keer naar vrede. Gewoon leuke dingen met je reclame voor meisje. Hoe is het eerste nummer wat je hem aan kennen? Ik lib je me libben. Dat is mooi. Live nooit. Heb je een titel mee in bijn of gewoon Aafke Suitersma en Sietse Bouma? Waar ben je beide? Dus Aafke en Sietse. Aafke Sietse? Aafke Sietse. Nou, een nieuw duo is geboren, dames en heren. Live in Noorderwind! Ik een stem diep in mij. Mijn leven verandert in een moment, gaat om mij voorbij. Ik denk net om morgen, broek mijn verstand, maar het is mijn dag. Zinnenstrelen schijnen op mij, warmte komt vrij. Om mij, ik had hem maar voor heel leven, altijd gevangen in hoop en verlangen. Ik tast in het juiste op zien bij het joh.
de stap, ging ik terug, zie ik het vierde. Ik ben het zeker, ligt het Xavier, maar Joet is mijn dij. Ik dwaar het vol on, ik voel me zo sterk, ik voel me zo vrij. Leven mijn leven, het is om mij joen. Ik had hem maar voor heel leven, altijd gevangen in hoop en verlangen. Ik tast in het juiste op ziek naar het lucht. En het lucht hij mij gebracht. Op een jaren, hier ik een stem, diep in mij. Ik leef in mijn leven, het is om mij joen. Ik had het maar voor heel leven, altijd gevangen in hoop en verlangen. Ik tast in het juiste op zich naar het lucht. En het lucht hij mij gebracht. Wauw. Afke en Sitsen straks. Net waan jaren we ze vaker live. We beginnen Double Party. Hoe heet het nummer wat je nu aan beginnen? Whole lot of shaking going on. Feestje bouwen! Oh, dit zat even op staat, die nog altijd. Said, come on, baby, whole lot of shaking going on. I said, come on, baby, you ain't baby can go wrong. I said, come on, baby, whole lot of shaking going on. I said, come on, baby, whole lot of kicking in the barn. I said, come on, baby, you ain't baby can go wrong. Whole lot of shaking going on. We gonna shake, baby, shake. We gonna shake, baby, shake. We gonna shake, baby, shake. I'm gonna shake, baby, shake. I said, come on, baby, whole lot of shaking going on. Shake, baby, shake. Shake, baby, shake. We're gonna shake, baby, shake. I'm gonna shake, baby, shake. I said, come on, baby, whole lot of shaking going on. I said, come on, baby, whole lot of kicking in the barn. I said, come on, baby, you gotta move by the horn. Come on, baby, whole lot of shaking going on. We're gonna shake, baby, shake. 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 I said, come on, baby, whole lot of shaking going on. Shake, baby, shake. Shake, baby, shake. Shake, baby, shake. Shake, baby, shake. I said, come on, baby, whole lot of shaking going on. We gonna shake, baby, shake. Let's shake, shake, baby, shake. Come on. We gonna shake, baby, shake. We gonna shake, baby, shake. I said, come on, baby, whole lot of shaking going on. We gonna shake, baby, shake. We gonna shake, baby, shake. Shake, baby, shake. We gonna shake, baby, shake. I said, come on, baby, whole lot of shaking going on. We gonna shake, baby, shake. We gonna shake, baby, shake. I'm gonna shake, baby, shake. We gonna shake, baby, shake. I said, come on, baby, whole lot of shaking going on. Shake, baby, shake. We gonna shake, baby, shake. Shake, baby, shake. We gonna shake, baby, shake. I said, come on, baby, whole lot of shaking going on.
Orebelziel, double party. En ze zijn al een uur onderwijs, een maand onderwijs met deze namen. Dan maak ik het net terughoren, Helly. Nou ja, het is wel duidelijk, je doet van alles. Nederlandstalig, Engelstalig, rock'n'roll, alles wat terughoren, hè? Ja, dat is dus bedoeling een beetje voor elk wat wils. Binnenplan verder dit hier? Singles krijgt u natuurlijk. Singles krijg ik uit. Na je ideeën lezen er genoeg. Ja. Dus er komt meer Friese noemers lees ik in het verschiet. Ja. Maar eerst maar even als ik jou zie. Ja, dat weer de eerste, een echte feestplaat. Dus die komt wel weer op, maar die wil ik breed doen. Dus ik Fries noemer, ik Engelstalig. Dus maar het even nog wachtje wat de eerste is straks. Ja. Hoe ben je te vinden op internet? Ja, op Facebook hebben we wel een site, Double Party ben je te vinden. Ja. Arjen en Manuela. Dankjewel. Tot de volgende keer. Zullen we het erover praten? Ja, zo doen we het. Hartstikke mooi. Goed. Te vinden zonder oren via Facebook en ons mail hem zelf maar even. Straks verder bij Noorderwien live. Bedrijf 2. Maar eerst de break. Of je auto nou groot is of heel klein, oud of nog ouder. Al staat er 5 ton op de teller, je auto is nu 2000 euro meer waard. Tijdens de Big Event van Opel. De inruilsensatie van Europa. Ontvang 2000 euro extra inruilwaarde, plus 250 euro gratis accessoires en 500 euro gratis brandstof. Alleen nog tot en met 3 februari. Dus kom snel naar de Opel dealer. Sterk staaltje Opel. Bereken alvast je autotelex inruilwaarde op opel.nl. De Friese Opel-dealers Citon, Dynam of Engelsma Winia staan van jou klaar. Tijdens onze herinneringsbijeenkomst op Valentijnsdag staan we stil bij dierbaren die er niet meer zijn. Komt u ook? Wees welkom en ervaar dat liefde sterker is dan de dood. Kijk op jarden.nl/herinneren voor een bijeenkomst bij u in de buurt. Een goed afscheid helpt je verder. Jarden. Natuurlijk kunt u bij Regiobank uw geldzaken online regelen. Daarnaast staan onze zelfstandige adviseurs voor u klaar als u persoonlijk advies wilt. Gewoon op kantoor. En dat doen ze goed, want volgens de Consumentenbond geven onze klanten Regiobank een 9. Daarmee zijn we uitgeroepen tot de beste bank van Nederland. Kijk op regiobank.nl of ga langs bij uw zelfstandig adviseur in de buurt. Regiobank, wij zijn uw bank. Wilt u een rustige en betaalbare vakantie in binnen- of buitenland? Kom dan zaterdag 3 februari van 10 tot 4 naar de vakantiebeurs van de Stichting Vrije Recreatie in de WTC Expo in Leeuwarden, waar ruim 350 SVR-campings zich presenteren. Kijk voor meer informatie op svr.nl en ontdek het verschil. Open een Plus betaalrekening bij Regiobank en krijg 50 euro cadeau. Kijk voor de voorwaarden op regiobank.nl of ga langs bij uw zelfstandig adviseur in de buurt. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Lot Lewin met het NOS-journaal. De Groninger Bodembeweging is blij dat de gaswinning in Loppersum is stilgelegd. Het gaat om 5 boorlocaties, meldt de Nederlandse aardoliemaatschappij. De gaswinning is stilgelegd op basis van een advies van het Staatstoezicht op de mijnbouw dat gisteren werd uitgebracht. Volgens de toezichthouder zorgt het direct voor meer veiligheid van de bewoners. Of de sluiting van de winning in Loppersum permanent is nog niet bekend. De politie is betrokken geweest bij een incident in Waddinxveen, waarbij een man van 39 om het leven is gekomen. Het Openbaar Ministerie wil niet meer kwijt zolang de Rijksrecherche onderzoek doet. Omroep West heeft beelden online gezet die een voorbijganger van het incident gemaakt zou hebben. Daarop is te zien dat 3 of 4 agenten een man in bedwang houden die op zijn rug ligt en hem harde slagen toedienen. Even later draaien ze de man op zijn buik. Of dit om de man gaat die is overleden, wil het OM en de politie niet zeggen. Mogelijk zijn rond de 90 migranten verdronken voor de Libische kust nadat hun boot was gekapseist. Hulpverleners sloegen alarm nadat er 10 lichamen waren aangespoeld. De overledenen komen uit Libië en Pakistan. Een paar mensen zouden het ongeluk hebben overleefd. Die konden zelf naar de kust zwemmen en zijn gered door vissers. In Canada maakt het volkslied genderneutraal. Een meerderheid in de Senaat steunt een wetsvoorstel om de tekst te veranderen. In plaats van over de vaderlandsliefde van de zonen van het volk, wordt er straks gezongen over de vaderlandsliefde bij iedereen. Premier Trudeau noemt het een positieve stap richting genderneutraliteit.
En het weer dan nog. De buien worden minder actief. Nu en dan wat natte sneeuw. Ook wat zon. Het is ongeveer 5 graden. Vanavond en vannacht is het iets onder 0. In het weekend is het bewolkt en kan er een winterse bui vallen. Zondag is het maar 3 graden bij een stevige noordenwind en is het een stuk kouder. Dit was het NOS Journaal. Azus, deel 12 van Noorderwind live. Onder oren dus met de band The Sign of Leo. Afke Sudersma en Sietse Bouma zullen nog optreden. En we doen nog volle meer. Krijgen we dadelijk. Projectie op de Aardehouw. Vergees Festival. Het eerste weekend van februari is Ierpunt Land van Taal. Tresor is ik Land van Taal. Maar in dat weekend Ierpen Hoes. Komst ik landvantaal.frl. Verlengen of overstappen? Iedereen is welkom bij Phonehouse. En combineer je een Vodafone-abonnement met Ziggo, dan ontvang je non-stop gratis extra's zoals dubbele data en €5 korting. Kom naar Phonehouse Heerenveen of een van de andere winkels in Friesland. Kijk op phonehouse.nl. Jochem, ik heb het gevonden! Wat staan alle groepsaccommodaties overzichtelijk bij elkaar? Wauw, de ideale plek voor het hele stel. Groepen.nl. Inverkoop, uitverkoop! Alleen deze maand inverkoop-uitverkoop bij Hyundai. Met €1000 extra inruilvoordeel voor je huidige auto en tot €2000 voorraadvoordeel. Taxeer je auto op Hyundai.nl. Ziet u ook zoveel Hyundai's de laatste tijd? De ideale plek voor het hele stel. Groepen.nl. Groepen.nl. Ook dit jaar heeft de Staatsloterij weer de allergrootste prijzenpot van Nederland. 388 miljoen. Dat is dus echt de allergrootste, hè? Wil je nou kans maken op een fantastische geldprijs? Bijvoorbeeld de jackpot van 10 februari? Wacht dan niet te lang, want die staat op 7,5 miljoen. De 10e kan het gebeuren. Kijk op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Leuk dat je erbij bent via de radio, televisie of internet. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks dus bij live optredens gezellig. Hier voor en achter de bar. Maar eerst Sam Veld en Summer on You. We were in love with the sun. We were in love with the sun, sipping on coke and rum. My head up in the clouds, but when I look back now, ain't nothing else I would do. When I spent the summer on you, our troubles all on the rocks. Our troubles all on the rocks, filling our plastic cups. Down by the riverside, we spent those long hot nights until the sky turned blue. When I spent the summer on you. I spent the summer on you. When I spent the summer on you. Most things in life ain't free. Most things in life ain't free, but you were all that I need. My feet down in the sand, you took the watch from my hand and said it's no more use. When I spent the summer on you, we were in love with the sun. We were in love with the sun, sipping a coke and rum. You asked me, are you sure? 'Cause I cannot be returned, and so I made my move. When I spent the summer on you. When I spent the summer on you. And when I look back on those days, there's not a thing that I would change. So when the year is through,
I'll be right here to spend the summer on you. When I spent the summer on you. Ja. De Simmer. Jerk, mezelf, jongens. Ja, we hebben vanmiddag zo'n rommelige mikkie wat de techniek onbelangrijk, maar het werkt al. Ja, ik zeg het toen maar again. Nou, dan kan ik gewoon vertellen dat dit Sam Veld weer in de Summer on You. Ah, Simmer, begin al hartstikke rond te denken. Nou, eerst maar even wat winterklook nog, wat koude dagen. En dan misschien nog wat meitiet. Oh, ze vol 4 keer helaas dan het denken. Kunnen wij mooi naar The Sign of Leo. Meisje Fjouwer, ben ze dus onder oren een hier bezig. Jong begonnen al. Heel veel verschillende bands gehad trouwens. Dat viel nog wel mee eigenlijk, ja. Maar ik ben er ook een tijdje tussenuit geweest. Dus. Met een reden of? Ja, gezin. Of even geen zin of een gezin of andere? Ja, dat soort dingen, ja. En nou, weer iets meer tijd. Ja. Kinderen weer huis uit. Ik ben niet van de hokjes, maar ik krijg er vooral, en dat vind ik heel erg leuk, een beetje jaren 80 gevoel bij. Maar het is wel van deze tijd. Het is een beetje een mix, heb ik het idee. Ja, we hebben ook nog wel wat jaren 60 invloeden. Die komen in de komende nummers even aan bod. Oké. Het is een beetje een grabbeltonnetje bij ons. Ja, maar dat vind ik wel leuk. Ja. Dus, hoe heet het nummer wat jullie nu gaan doen? We gaan de titeltrack van onze CD spelen. Fields of Passing Time. Dan hoef ik dat niet meer te zeggen, want die is dus uit intussen. Je krijgt uit, hè? Nee, krijg uit. Je krijgt uit, ja. Live in Noorderwin. Gather the leaves, gather the leaves of years gone by. I wonder about our changing lives. Follow the path where we once met. I trace every dream, trace every dream where we once shared. Walking the fields of passing time in search of a sign. Faces are changing, colors are fading. Walking the fields of passing time. Walking the fields of passing time. Walking the fields of passing time in search of a sign. Faces are changing, colors are fading. Walking
Fields of Passing Time. Hier met de titeltrack van het nieuwe album dus van The Sign of Leo. Even over dat album gesproken. Hoe hebben jullie dat aangepakt? Gewoon op de normale manier? Nummers schrijven, studio in en klaar? Nummers schrijven en opnemen, ja. Ja. Doe je dat in je eentje? Doe je dat met de hele band, het schrijven? Het schrijven doe ik in mijn eentje, ja. Eenzame bezigheid? Eenzame? Nee, dat is hartstikke leuk, joh. Gewoon gitaar, pingelen? Dat is altijd maar weer afwachten hoe het. De ene keer is het met de piano, de andere keer op de gitaar. En soms een beetje aanklooien gewoon en dan komt er wel wat uit. Zijn het allemaal echt nagelnieuwe nummers of lagen er nog een paar op de plank? Dit waren wat nummers die er nog op de plank lagen. Ja. Dus een beetje bijwerken nog? Ja, we zijn nu alweer bezig met de nieuwe CD aan het opnemen. Waar nemen jullie dat op trouwens, in Groningen? Bij mij op zolder. Op zolder? Ja. Eigen studio? Ja. Maar doe je ook het eindmixen en het hele proces zelf dan? Mixen doe ik zelf, ja. Alleen de mastering doet iemand anders. En dan kom je zomaar bij een Fries label uit. Nou, is dat zo? Oh, dat weet ik niet. Nee, dit is in eigen beheer uitgebracht. Oké. Ja. Oké, dankjewel. Nee, omdat ik via een Friese platenbaas bij jullie terecht zijn. Ik snap wat je bedoelt, ja. Maris de Boer, Marista. Daar moet je nog over praten met Maris. Oh, serieus? Is de deal nog niet eens getekend? Hij promoot jullie al voordat... Ja. Oké. Oh, dan kom ik niet tussen de zakenbesprekingen. Oké, dankjewel. Tot straks. Oh. Ik denk, hij heeft al lang tekenen met Maris. Maar wat al je nog? Maris heeft een leuke band van die. Zo werkt dat, hè? Ja, joh. Ben je hem daar als duo nou naar op ziek? Naar labels en business en dat soort dingen? Nee, ik wil gewoon volle scrollen en genoeg nummers zijn. En dan is mijn eerste opzet om een band wat bij me kan te krijgen. En te zien dat we ergens een uren de muziek voortzetten kunnen. Op bepaalde... Maar dan wat meer worden dan een duo? Het lijkt me uiteindelijk leuk om bij een band daar te stingen. Ja, absoluut. En misschien na deze nummers die staat natuurlijk ook wel wat studiootjes, dus wel wat opnemen. Maar voornamelijk eerst gewoon, wat er zei, wat pielen. Maar van alles nog wat. En genoeg nummers en dan, ja, zeker. Ik ben zo volle meestal. Ik wil gewoon muziek maken. Have fun. Have fun. Welk noem ik je door? Voorbij. Maar ik doe iets... Ja. Ik heb een paar maanden geleden in onze scroll-sessie van een dichter koppeld aan een singer-songwriter. Ik ben koppeld aan de Friese dichter Arjan Hut. En Arjan Hut hadden we samen... ik had de muziek en hij had voornamelijk de tekst die mij en ik dan een paar aanpassingen. Dus Arjan Hut is hier echt verantwoordelijk voor de tekst. Okay. Dat is zeker leuk om mee te nemen. Kon ik zo Afke, is iets. De stream van wolken in de lucht. Skoeien in de rij. Wacht je op de dijk. Ik verdrink in een dream dat ik om de zocht. Maar vuur in de licht. Schouders van papier, binnen grutten onze loft. En er lucht van de sterren valt op daar. Soms vind ik visten vier, maar door best zo dichtbij. Ben ik daar al voorbij, ik te vier, ben hij al voorbij. Ik doek in de stream van wolken in de lucht. Skoeien in de rij, wacht je op de dijk. Ik verdrink in een dream dat ik om de zocht. Maar vuur in een leer. Oh, adem je uit, adem je in, oh, adem je uit. Adem je in, adem je uit, adem je
ben ik daar al voorbij. Kijk te vier, ben hij al voorbij. Maar mijn schouders van papier binnen glitter als de lucht en het licht van de sterren valt op die. En of is te vier, maar toen is zo dichtbij. Ben ik daar al voorbij? Kijk te vier, ben hij al voorbij? Ben ik daar al voorbij? Kijk te vier, ben hij al voorbij? Fantastisch. Mooi zang, maar ook nog geweldig gitaarpartij. Lukt dat er vooral bij zitten van Sietse Bauma. Goed, Arjen Hut had de tekst mij kunnen. Mag ik erin bij zitten? Ja, ze zitten er helemaal. Dat ik jullie traaien Friese nummers doe. Ja, ik vind het heel mooi. Dat is fantastisch, toch? Ja, hou er zo. Ja, ben altijd blij mee. We draaien Lost Frequencies en Crazy. En daarna Lammy Bruin, solo, achter de vleugel. Graag gedaan, Alex. Oh Lord, hear me turn these words into a song for them to sing along to when I'm gone, for them to sing along to when I'm gone. Oh Lord, let me be the one to set him free. I will give him every part of me, put my heart where everyone can see. They can call me whatever they want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy, crazy? This is so much harder than I thought, but I will give him everything I've got. One day I am gonna prove them wrong. Oh Lord, let me be the one to set them free. I will give him every part of me, put my heart where everyone can see. They can call me whatever they want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy? Lost Frequencies en Crazy. Ik zoek naar Lammy Bruins en ik zoek cameraman Gert. Maar neem ik Gert weer maar even naar Johannes daar. Wat zei dus toen, Johannes? Ik zei, de lesjes hebben in ieder geval jaren. Ja, toch? Ja. Is het leuk, zo? Ik ook. Dat is toch een mooie moed zo, jongen? Goh, joh, ik ben sowieso mooi. Van de morgen bij de snert en zet hem op. Omroep Friesland moet samen binnen. Prachtig, hoor. Zijn we in de Lammy weg? Vind ik echt. Hartstikke mooi, man. Oh, ik krijg zomaar een... Och, heden, Volkendag, joh. Die heeft al even die mijn om. Ja, het is dan wel wat sneu dat het net broekt werd, hè? Ja. Een beetje Havana-achtig, hè? Beetje. Ja, precies. Simmer in Friesland. Ja. Nou, ik krijg mooie erekrons op. Nou, prachtig. Dan begin ik naar Lammy. En Lammy Bruins zit solo achter de vleugel. Straks gaat ze weer mijn producer optreden. Dat is een hele moderne. Daar is een mooie tablet van die Noors. Maar daar staat een tekst op screens, joh. Een prachtige tekst van Harmen Houtman. Het is een hele gevoelige tekst voor mensen die er net meer binnen. Of toch omstandigheden dat ze er net meer
Maar de sporen die blauwe steen. Zo heet het, hè? Er gebeurt. Nee, het jet, wij kunnen ze net missen. Dames en heren, hier in de studio, maar ik graag dus. Us pater had rint toe bergen en troch deltes. We strompelen aflenen hoe de vraat. Maar nimmen weet waar onze reis aan stophoudt. En binnen we dan jong of oza oud. Het leven had geen platte groen. Maar hopelijk had het leefde jong. We kunnen ze net missen, maar de onmacht en de tijd, jouw uitkomst en ik vragen, jouw rest en stil verdriet. Zwaaiend door de zinnen en het juster. Een beem had wel eens koelpak in de Rijn. We denken aan de mooie bloem van juster. En joet bij we verbjusteren, verslaan. De tijd had toen de wiening jong. Uw stezen had zijn rijkdom voen. We kunnen ze net missen, maar de onmacht en de tijd, jouw uitkomst en ik vragen, jouw rest en stil verdriet. De nesten om ons heen, bij zijn dierber, hij is letter heel dichtbij, af nog saffier. De waai die rent en ine net meer verder. De berg die is te heeg, de stap te zwier. De kuier heel net verder gaan. Maar ik sjoch nog safhol sporen steen. We kunnen ze net missen, maar uw paden rennen terug. Ik draai me nog in tel om, als ik naai. Die sporen sjoch, als ik naai. Die sporen sjoch. Lammy Bruins, solo hier dus in Noorderwien live. En we gaan eens terug bij het volgende. Begint hier heel erg te piepen. Hendrix. Dat is Gaatse Bosma, zijn soundcheck. Dat hindert niks. Azes, Gaatse Bosma, live in Noorderwien. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg in het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Hey, wist jij dat lottowinnaars vaak gewoon in hun eigen huis blijven wonen? Ja, dat snap ik. Maar ik krijg je mijn huis ook niet uit, hoor. Voor geen miljoen. Ja, maar de jackpot is minimaal 2,5 miljoen, hè? 2,5? Ja. Ben ik weg. Lotto is vernieuwd. Nu 6 keer meer kans op de jackpot. Ga naar de winkel of lotto.nl en speel voor €2 mee. Laat je lot niet liggen. Lotto. Spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Tot en met 17 februari zijn het de Renault Bedrijfswagendagen. De vakman profiteert van extra veel voordeel, oplopend tot wel €5.000 op de Renault Kangoo, Trafiek of Master. Daarnaast ontvangen snelle beslissers tot €750 aan accessoires cadeau. Leasen kan al vanaf €97 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl.
Bij DA en Dio weten we hoe je fit de winter doorkomt. A-vogel Egina Fors bevat Echinacea. Dit verhoogt je weerstand en versnelt herstel na ziekte. Nu een tweede product voor de halve prijs. Met uitzondering van geneesmiddelen. Nu bij Dio en DA. DA, de drogist met aandacht. Printen vanaf smartphone of tablet. In kleur of zwart-wit. Direct scannen naar de cloud of e-mail. Dat is toch alleen iets voor grote bedrijven? Bij ons niet. Brother biedt voordelige oplossingen speciaal voor het MKB. Nu tijdelijk tot €250 cashback op diverse professionele printers. Ga naar brother.nl/cashback of naar centralpoint.nl. Brother, at your side. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is dus terug bij Noorderwind live onder oren met Gaatse Bosma is een mooie Friestalige carnavalshit. Maar eerst het Nijs met Titus Heijns. De nachtopvang Juliaat had vanmorgen al extra slierplakken beschikbaar voor daklezen. Dat is vanwege de verwachte frost. De extra plakken binnen in elk geval ontwaasd die. En in het sociaal pensioen is snits binnen dezelfde periode extra beren beschikbaar. De kans dat oren weken de eerste marathon op natuurijs verrieden wordt in liep het vrij grut. Dat zou dus waarman Piet Paulusma. Er komen meerdere nachten met matige frost aan. Hoe daar sluit de temperatuur om het vriespunt heen. Voorzitter Jelle Wesselius van de ijsclub van Bantegeer die bleef nog wel wat voorzichtig. Een oortelnacht naast elkaar matige frost en vervolgens hoe die toch amper boven het vriespunt. Ja, dan daar zoest wel denk ik kennen van de tweede helft van de weken zoeder wel wat wijze kennen. Ja. Maar dan ben ik heel voorzichtig. We moeten op zijn minst een centimeter of 5 hebben waar we veilig zeg maar op een ijsbaan wijzen kennen. Dus dat moet nog wel even wat gebeuren. Ja, Wesselius die is dus nog voorzichtig, maar bij ijsvereniging De Hondsrug in Noord-Laren had het bestuur juist al bij elkaar west om hem te rieden. En ze gokken daar op Toonsdie voor de eerste marathon op natuurijs. Wetenschap Friesland die brengt het voorzwaardig de komende dagen het boezempeil in de provincie extra naar onderen vanwege de kjeltijd verzuimd. De poldergemalen die bleven gewoon onsteen. Het jeder als had de vroostak om wieke tros het beschut het wetenschap op die ek uitgaan. Toch de gemalen uit te zetten. Gaat de beweging uit het wetterwaai en krijgt natuurijs de kans om on te groeien. Het Dwarpsbelang Arem die verzet hem in de plan van PostNL om de brievenbus in het dorp te verplaatsen. Zaken Jonker van Dwarpsbelang luidt uit waarom dat net wezen moet. Er is een soort moeite dient om dit hier te krijgen, want hij wie eerst op mijn oorplak. En dan was hem weer waarom hij op het plak met de 2 liter niks tegen had. En dat is een verkeersonveilige situatie, dus dat willen wij eigenlijk liever helemaal net als Dwarpsbelang. Dwarpsbelang roept inwoners op om zo volle mogelijk bij PostNL te protesteren. Maar als dat wat uithel zult, dat is de vraag, want PostNL is er rondom in Friesland waande met het verplaatsen van brievenbussen, omdat we ze heel iets minder broeken. En dan verhoes je brievenbussen naar plakken dat een soort mensen komen, zoals vlakbij een winkel. Het waar dan. De loft is broen, maar de zinnen kunnen direct bijkomen. Het is een graad of 6 zo'n. Vannacht dan is het om het vriespunt heen. Morgen hebben we een broene loft. Letter op het dag er kans op een bui. En dan is het 3 of 4 graden. Nachts dan vriest het een paar graden. Of je auto nou groot is of heel klein, oud of nog ouder. Al staat er 5 ton op de teller, je auto is nu €2000 meer waard. Tijdens de Big Event van Opel. De inruilsensatie van Europa. Ontvang €2000 extra inruilwaarde, plus €250 gratis accessoires en €500 gratis brandstof. Alleen nog tot en met 3 februari. Dus kom snel naar de Opel dealer. Sterk staaltje Opel. Bereken alvast je autotelex inruilwaarde op opel.nl. De Frieske Opel-dealers Dijnem, Engelsma en Winia of Citon staan van jou klaar. Als je zonder werk zit of dreigt te zitten, kan de FNV je ondersteunen. Of je nu lid bent of niet. Met goede persoonlijke begeleiding en de juiste trainingen kun je hopelijk snel weer aan de slag. Ga naar het FNV Vakbondshuis bij jou in Leeuwarden. Of kijk op fnv.nl/werkenaanwerk. FNV. Zo werkt Nederland. Voordeeluitjes.nl. Er is lekker tussenuit? Ga dan eerst naar voordeeluitjes.nl. De leukste en voordeligste hotels en vakantieparken. Voordeeluitjes.nl. Niet voor niets, kampioen in arrangementen. Voordeeluitjes.nl.
Wilt u sms'en met uw kleinkind? WhatsAppen of Snapchatten? Foto's maken en video's bewerken of liever video's maken en foto's bewerken? Facebooken, faceswappen, facetimen, kokkerellen met uw tablet, winkelen met uw laptop? Op vakantie met de e-reader, parkeren met uw smartphone? Of gewoon veilig uw computer updaten? Het leven wordt een stuk leuker als u een beetje digitaal fit bent. En SeniorWeb helpt u daar graag bij. Kijk op seniorweb.nl. De Bonte Wever in Assen. 3 dagen all-inclusive €119. Voordeeluitjes.nl. Er is een griepepidemie. Ga dus nu naar Kruidvat voor Echinafors-tabletten van A-Vogel. Dit verhoogt de weerstand, vermindert de symptomen en versnelt het herstel bij griep. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees de aanwijzing op de verpakking. Omroep Friesland. Maar als ze het feestje met Gaatse Bosmeerwol een Friestalige carnavalshit had te maken, ze wil live al in mijn meidje. Maar dit is Maroon 5 en What Lovers Do. Say, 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 hey, hey now, baby. Oh, mama, don't play now, baby. Say, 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 hey, hey now, baby. So let's get one thing straight now, baby. Tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. Let the house on you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? You gotta tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. Been wishing for you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? Games. Are we too grown to play around? Young enough to chase, but old enough to know better. Are we too grown to change? Are we too grown to mess around? Oh, and I can't wait forever, baby. Both of us should know better. Ooh, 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 been wishing for you. Ooh, ooh. Try to do what lovers do. Ooh. Maroon 5, Janium. En we draaien het in deze aflevering op deze vrijdagmiddag in Noorderwind live. Goed, we gaan zo lekker Mickey met Snono zijn storingje.
En ze doen als een bromtoon en zuiver. Kijk wie het gaat ze die bij een brom weer. Het gie je even wat mis, maar het is al je goed. Ja. Hoe is het met daar, jongen? Goed, heel goed. Ja. Wie is mijn collega Adrien? Snert? Has je een snert eten of net? Nee, dat zei ik van de morgen al. Ik vind Boskan, ik mij geen snert. Serieus? Ja, nee, echt net. En de geur kan ik wel horen, maar omdat ze... Hij is de hele Mickey aan, man. Hij is de hele man erin die lucht omhoog. En al die andere mensen komen met nou even een beetje snert. Nou, ik moest helaas ooit teleurstellen. Ja, dat was slecht, maar ja. Zou je gelijk die naartoe, ja. Maar gelukkig zit ik net in de jury, want dat weer net goed kan. Nee, dat wie gelukkig Griet Wiersma en Rijtse, Ja. de kok natuurlijk. Goed, jongen. Just er prachtig uit voor de mensen die de radio voor helemaal in carnaval. Dit is gewoon carnaval. Ik denk door de steekjoet even op. Dat is mooi voor de beeldbeleving van de mensen thuis. Nou, dat zeg ik ook eerst het carnavalsvestje. Door stingen de mensen hem hadden die akelige kleren om, maar dat hadden ze met carnaval uit te steken. Ja. Meestal het meest in het Nederlands carnaval zit, maar nooit in het Fries. Bewuste keuze dus. Bewuste keuze, ja. De carnaval moet een beetje. Ik natuurlijk, als je het Sjorgen en Leeuwarden in 2018 cultureel hoofdstad. Cultuur is natuurlijk carnaval. Ja, dat is. Bijna filosofisch hier. Ja, nee. En hoe wil je nou die meesten, die feestneuzen daar uit het zuiden, het westen van het land, hier hinderloeken? Dat is met carnaval natuurlijk. Dus weet je wat we doen gewoon? Er is nog nooit echt een echt Fries carnavalsfestje uitgebracht. Dus we zijn, weet je wat we doen? Gewoon lekker in het Fries. En van de meesten die het helaas geen Fries kennen, wie ben de meesten net, wie doe ik gewoon Nederlandstalige versie. Ja. Is die kant nog op, of? Ja, dit weekend maak ik naar Stockholm. Dat is een beetje de aftrap van carnaval daar. Ja, en dan is het carnavalsweekend, de Vrede Zaterdag, Stenen, de Mandië zelfs nog. Dus dan is het echt even lekker feesten. Ja, maar dat is vooral in het zuiden dus. Ja, dan is het Zwolle die kant, dus waar het echt begint. Ja, leuk man. Ja, leuk. Is het nog vaker hier met de carnavalsdagen daar, hè? Verleden dier voor het eerst. Ik Zwolle. Ik ging er worden Sneek natuurlijk, hè, bij de Oelertoeters. En ik ben in 10 jaar West. En die plakken al, dus de carnavalsherinnering. Maar nog nooit echt in Zwolle. Dus wie verleden dier voor het eerst. Ja, en dan denk je van als het zaal heel wat opvalt. Maar dit is eigenlijk nog valt eigenlijk nog op. Hè, dan dat is te normaal klaar best. Want hij is echt elke keer in op een beste stemming. En gewoon te gek verkleid. Echt superleuk verkleid. Dus echt een belevenis. En dat wie verleden dier voor het eerst. En nou dus nog meer carnaval. Dus gewoon leuk. Ik vind het een fantastisch feestje, mijn feestje. Ik woon meer. Daar komt hij. Kerstrum Leidje. Kerstrum Leidje, Kerst er zeker een Leidje. En dan gaat ze zeker live in Noorderwin. Hij hier op de linkerkant van mij, voor de jongens aan de rechterkant, de la la lakkel. Ja, oh! Ja, la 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 la. Ik zie mij niet maar op een hieljoeskip. Een dreamvakantie, nee, een tropisch eiland. Maar in een weer de oer al grote schrik. Want het schip roest samen vast op een zandbank. We massen mij zien al gauw van boord. De vakantie, die waard heel dreed verstoord. We zien een fjouwerman vast er op die bank. Maar weer gezellig, want er weer een heel soort drank. Oh, gisteren Leidje, gisteren janken. Maar soms is er geen houden. Oh, gisteren Leidje, gisteren janken. Maar soms is het gewoon bij u te houden. La la la. Ja la, ja la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. La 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 la. Het rietbewier ziet er net in van mij. Het examen, dat koer ik maar net helje. Eerst baalde ik ervan, maar dat is voorbij. Een fortuin, maar stik komt CBR betelje. Maar ik ken elke joene mooi op stap. En jou een rondje, wat ik haar zinten zat. Geef joene een auto op en die ken het op. Hoef nooit te rieden en ik ben nooit te kop. Gisteren op Leidje, gisteren op janken. Maar soms is er geen houden. Oh, gisteren op Leidje, gisteren op janken. Maar soms is het gewoon bij u te houden. Ja la, ja la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. La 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 la.
Gaatse Bosma, geweldig. Al vaak en ik al jarenlang te gast. Giet het volk of net? Ik ben kapot. Maar ik dat mij doen? Dat mensen dat een week lang kennen. Ja, ongelooflijk. Ja, ik heb er respect voor. Diep respect. Tegen het carnaval, gewoon wat gek jij, maar dat is moeilijk, baasje. Hè? Om een beetje professioneel gek te jij. Net mij, dat is een vak apart. Nou, dat zo krijg ze een vak apart. Ja. Maar er is maar één we zitten. Ja, ik ga even naar Regina dit jaar. Dan ben ik helemaal... Ja, we zijn wat van de poest. Ivo? Ja, ik kan hem even een achtergrondkoortje wijzen. Het is een rustig versje. Carnaval is cultuur, hè? Ja, dat krijg is het dit, man? Oh, ik meer eigenlijk. Ik heb hier net mijn field, man. Het is net normaal. Straks meer Gaatse Bosma. Eerst Charlie Puth. I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies. Baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. I'll admit it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried and I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies. Baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. How long has it been going on, baby? You gotta go tell me now. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies. Baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. How long has it been going on, baby? You gotta go tell me now. Acting so shady. I've been feeling it lately, baby. Charlie Puth, we draaien het Snow. Vrede Migge, lekker het muzikale feestje 4 mei. Sietse. Maar ik draai nog de naam even om. En Afke. Had je nog meer acts? Want best ik zo'n muzikant vaak in 80 groepen tegelijk. Maar hoe zit het op dit stuit? Ja, ik doe eigenlijk van alles wel wat. Doe ik met een gitaarinstituut bezig? Ja, de school die loopt als een trein die ik met Jente Hummel run. En ik probeer mijn solo carrière weer wat in de lift te zetten. Dat is mijn eerste cd en laatste cd was 2011. Dus dat wordt ook alweer eens tijd. Getting old, man. Ja, maar dat schrijven en dat is nu vooral, dat is iets te veel nog op vrije zondagen. En dat moet gewoon wat constanter worden. Zeg. Goed, ik vrij druk maar Afke dus. Ja, we zijn veel op pad. En ik heb een bluesbandje waarin ik zing en elektrisch speel. Dus dat zijn allemaal nieuwe dingetjes
Dus dat is wel gek. Ook het cijfer optel, druk genoeg, ja. Jawel, ja, zeker. Ja, daar zitten we dus net door in. Mooi joh, en leuk met afkoop een paar, dus nou ja, je moet wel hoe vier het komt, en dan je eerst duo en daarna band wordt. Ach, we gooien me gewoon lekker in de gaten. Ja. Je mag er wel in nummer, hè? We hebben nog een liedje. Welke? Ja. Minsk van Weerden. Minsk. Minsk. Ik ben constant mijn mond studeren. Ja. Nou, dan neem de cursus mooi, ja. Nee, en Fianna Jam Sessie. Stevelon Jam Sessie scooters, dames en heren, jongen horen. Waar is Iedereen... Waar? Stevelon Jam Sessie. Ja, Thomas, ja. Scooters in Ljout. Oh ja, ja. Stevelon Jam Sessie, scooters in Ljout, Fianna en jongen horen. Iedereen mij komen. Ja. Dus kom er lekker bij. Goed zo. Ja? Live in Noordwien. Okay. Is een mees als zij leven naar de wees van Nelson niet. Binder op deze ieder maar een beer meeske van weer. Als de meesken grut of lies om een noord heet. Voor de oren meesken wat budget. Doe vette dit als geen oor. Om in de meeste leeuwen. Maar stuk niet meer zat het is. Doe vette dit als geen oor. Om van de meeste houden. Maar stuk niet meer zonder wees. Om in de meeste leeuwen. Maar stuk niet meer zat het is. Is een vreun, als het alleen een mooie momenten dienst. Binder op deze hier maar een peer meestal van weer. Als de meesken grut of liet zomer oortinkt. Voor de oren meesken wat budget. Ik zeg een stukje van mijzelf, zie jij. Van dichtbij, heel dichtbij. Ik weet het raar, maar zag het als ik ging. De vaarwij, de vaarwij. Dobe vette, dit ons geen oor. Om in de meeste leeuwen. Was dit niet met zat is. Dobe vette, dit ons geen oor. Om van de meeste orden. Was dit niet met zonder wees. Om van mij te orden. Mas mij niet meer voor wat ik ben. Dank u wel. Heel erg mooi. Sietse Bouwman dus en Afke Sudersma. En wat mij onbelangrijk, tot de volgende keer. Band, duo, maakt het mij niks uit. Gewoon, wij komen, hè? Wat wie er wel jong? Jong wie er dus de Stevelon. Meesten denken wat is Stevelon, maar dit nummer wat ik zong krijg wie voor een overleden vriendfamilie die hem zelf te kwaad in had. En daar is het nummer onder opdroegen. En voor Janne hebben we een herdenking. Stevelon, jam sessie, want hij is een pianist. Dus iedereen mij komen voor Janne om jongen hoe de scooters laten we lekker met z'n hand spelen. Ja? En ik bedenk, hoe liet ik eigenlijk bij? Doe gisteren de knibbels van mij. Ja, maar hoe wist ik hier lief? Ja. En lawaai van 12. Tot de volgende keer. Goed, we beginnen naar de Sign of Leo. Ja, wij zijn ongeveer net zo groot. Hè? Ja. Jij hoeft niet te buigen voor mij. Niet op een kratje te staan. Nee. Oh, dat zou misschien nog wel een idee zijn. Goed, welk nummer ga je doen? We gaan We All Have to Go That Way Sometime. Live in Noordwien.
shine. Every sound is intensified and the flowers wither and die. Hear the crowds waiting in the trees as they guide you on your last goodbye. We are lost in a final thought as we pray to be sanctified. It's a road that will never be closed, and we all have to go that way sometime. It's a road that will never be closed, and we all have to go that way sometime. We are lost on a dead-end street. There is nowhere to run or hide. Every hope of a second chance will be wiped out and nullified. It's a road that will never be closed, and we all have to go that way sometime. It's a road that will never be closed, and we all have to go that way sometime. It's a road that will never be closed, and we all have to go that way sometime. It's a road that will never be closed, and we all have to go that way. It's a road that will never be closed, and we all have to go that way sometime. It's a road that will never be closed, and we all have to go that way sometime. Ooh, Dankjewel. The Sign of Leo. Straks, net rijden, zullen ze nog een nummer dwalen. Het is in ieder geval gebeurd met dit uur. Straks, nog 1 uur. Noorden weer live. Specsavers Hoormiete 4. Bij Specsavers krijg je toch oude modellen? Of slechte kwaliteit hoortoestellen? Nou, door samen te werken met marktleiders in hoortechnologie hebben wij altijd de laatste modellen die voldoen aan de strenge eisen van zorgverzekeraars. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Je moet van alles. Je moet het broeikaseffect oplossen, de aarde netjes doorgeven, je moet panelen op je dak. Het is nogal wat. Maar waar begin je? Gewoon op engie-energie.nl. Daar vind je de Engie-wijzer. En weet je binnen 2 minuten hoe je energie kunt besparen. Aan de slag met energie? Ga aan de slag met Engie. Positief over energie. Engie. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Ook dit jaar heeft de Staatsloterij weer de allergrootste prijzenpot van Nederland. 388 miljoen. Dat is dus echt de allergrootste, hè?
Wil je nou kans maken op een fantastische geldprijs? Bijvoorbeeld de jackpot van 10 februari? Wacht dan niet te lang, want die staat op 7,5 miljoen. De 10e kan het gebeuren. Kijk op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Heb je stampot voor mij? Verse groenten erbij. Ja, het zijn weer stampotweken bij Lidl. Kies bijvoorbeeld voor verse kant-en-klare stampotten. Alleen deze week 500 gram voor maar €2,79. En Hollandse winteryoghurt per pak van 750 milliliter voor maar 99 cent. Ja, dat maakt me zo blij. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Besparen op uw maandlasten? Maak een afspraak voor het Zit ik nog goed gesprek bij Van Bruggen Adviesgroep via vanbruggen.nl/radio of bel 0800 1800. Deze week ook bij de beste supermarkt in groente en fruit. Chinese kool per stuk 79 cent en verse spinazie 450 gram 1,29. Lidl. Wat zeg je als je straks de deur opent? Eindelijk thuis. En terecht, want T-Mobile heeft iets nieuws. T-Mobile Thuis. Dat is internet, vastbellen en tv met meer dan 60 zenders. Lekker zappen tot je een ons weegt. De eerste 6 maanden al vanaf €24,50 per maand. Bekijk de voorwaarden op t-mobile.nl/thuis. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Lot Lewin met het NOS-journaal. Ook binnen de nieuwe orgaandonorwet houden de nabestaanden het laatste woord. Dat schrijft de initiatiefnemer van de wet, Tweede Kamerlid Pia Dijkstra van D66. Dinsdag waren er tijdens het debat in de Eerste Kamer nog veel vragen over de positie van de nabestaanden. De indruk was dat zij meer moeite zouden moeten doen om de arts ervan te overtuigen dat iemand wel of geen donor is. Dijkstra zegt in een brief dat de rol van de nabestaanden hetzelfde blijft en dat ze orgaandonatie kunnen tegenhouden. De Eerste Kamer zou eigenlijk aanstaande dinsdag stemmen over het donorvoorstel, maar dat is een week uitgesteld en nu is er dinsdag een debat over de brief van Dijkstra. De Raad van State oordeelt niet over de vraag of burgers zich in een referendum mogen uitspreken over de wet die het raadgevend referendum afschaft. De afdeling bestuursrechtspraak acht zich niet bevoegd. De zaak was aangespannen door de beweging Meer Democratie, die een referendum wil houden over de afschaffing. Minister Ollongren wil dat niet toestaan. De beweging overweegt nu naar de gewone rechter te gaan. Een man die vorig jaar met zijn busje inreed op een groep moslims in Londen heeft een levenslange celstraf gekregen. De man komt pas na 43 jaar in aanmerking voor vervroegde vrijlating. Hij reed in juni vorig jaar met een bestelbus 's nachts in op voetgangers die net de moskee verlieten. 1 man kwam om het leven en 11 mensen raakten gewond. Een BMX'er Jelle van Gorkom heeft vorige week de intensive care verlaten. Volgens de directeur van sportcentrum Papendal is hij de laatste tijd goed vooruit gegaan. De 27-jarige van Gorkom lag 2 weken in coma nadat hij tijdens een training op Papendal zwaar ten val kwam. Het herstel van de zilveren medaillewinnaar bij de Spelen in Rio gaat volgens de artsen lang duren. Zo kan hij nog altijd niet praten. Het weer dan nog. De buien worden minder actief. Zo nu en dan kan er nog wat natte sneeuw vallen. Maar er is ook zon. Het is ongeveer 5 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is nog 1 uur te gaan, maar horen we live op deze vrede meegje. Het feestje vieren van onder andere met Gaatse Bosma. Maar Jan Henk de Groot zal optreden. Fantastische singer-songwriter. Of troubadour, ik zal het hem vragen. Maar hij komt in ieder geval uit Greenswijk. En die horen band uit Greens, The Sign of Leo, zou ik nog optreden. En via het net, Lammy Bruins. Lekker juist dadelijks. Wilt u een rustige en betaalbare vakantie in binnen- of buitenland? Kom dan zaterdag 3 februari van 10 tot 4 naar de vakantiebeurs van de Stichting Vrije Recreatie in de WTC Expo in Leeuwarden, waar ruim 350 SVR-campings zich presenteren. Kijk voor meer informatie op svr.nl en ontdek het verschil. Vraag je, hoe volle vreun hij jou? Nee, Facebook telt net. Nou, de vrienden van Omroep Friesland kunnen er altijd wel een paar bijbroeken. Ze binnen wichtig voor de omroep de komende jaren, maar het is echt een gezellige club. Met een skierige excursies en vanzelfs het eigen clublid eigen eer.
Nou, was toch ook lid worden? Nou, mail dan naar vriend@omroepfriesland.nl. Of zoek op omroepfriesland.nl/vriend. Ja, go. Kun je wel wat extra weerstand gebruiken? Kruidvat helpt je. Egina Fors van A-Vogel met Echinacea versterkt je immuunsysteem en versnelt het herstel na ziekte. Nu tweede halve prijs, met uitzondering van geneesmiddelen. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. De ongezouten waarheid. We krijgen allemaal te veel zout binnen. Maar dat heb je niet door. Want het zit verstopt in alledaagse producten. Rookworst, mosterd, kant-en-klare pastasaus. Te veel zout kan je nieren onherstelbaar beschadigen. Dus, wie van zijn nieren houdt, eet minder zout. Wat weet jij over zout? Doe de zoutquiz op zoutquiz.nl. Nierstichting. Leven gaat voor. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Nog hier hoor het keer mij Noorderwien live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Radio, televisie of internet, we zijn op alle mogelijke manieren wat te volgen. En misschien wel aardig, als je met al je waarom zien willen en vooral ik bij Harkje, dan kun je via uw YouTube kanaal, youtube.com/Noorderwien. Kom door, een heel soort gasten uit Greensloon, maar ook uit Friesland wij. Maar eerst, Alessia Cara en Scars to You Beautiful. She just wants to be beautiful. She goes unnoticed. She knows no limits. She craves attention. She praises an image she prays to be sculpted by the sculptor. Oh, she don't see the light that's shining deeper than the eyes can find it. Maybe we're made of blind, so she tries to cover up her pain and cut her woes away. 'Cause cover girls don't cry after the face is made. But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We're stars and we're beautiful. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We're stars and we're beautiful. She has dreams to be an envy, so she's starving. You know, cover girls eat nothing. She says beauty is pain and there's beauty in everything. What's a little bit of hunger? I can go a little while longer. She fades away. She don't see her perfect. She don't understand she's worth it. All that beauty goes deeper than the surface. Oh, oh. So to all the girls that's hurting, let me be your mirror. Help you see a little bit clearer. The light that shines within. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing,
Alessia Cara. Draaien we mij tegen op een wel leuke gearworking die volgens mij het laatste 10 seconden even bij elkaar zetten we. De laatste hier, ja, laat me zeggen, hoe wordt het Ik zei, misschien kunnen we nog een stukje luisteren, maar laat me gewoon even meespelen. Ik zei, we beginnen gewoon collectief. Waar weet ontstaat er iets heel moois uit. Je weet het net. Nee. Nou, we weten net wat er komt, maar ja, carnaval, dus dat is het plaatsje is leuk. Hou je dit station, Ja, dan dat is is het al toch leuk. mooi. Dus dat is heel goed. Hè? In ieder geval echt wat. Ja toch? Ja. Geef me naar carnaval. Toch? Het is misschien niet echt een carnavalsplaat, maar het is wel, het beuk lekker. Het is de laatste van de morgen, had ik de normale versie dingen. En dit is dus de beukversie van de doellezen. We gaan beuken. Laat me weer gaan beuken. Dat valt zien hoor. Doellezen, my God, Bosma en Lammy Bruin. Zo, dit is hem. Dat is heel wat oors. En wat komt hij aan? Jazeker, maar iets meer volume erop. Kom aan. Oh yeah. Else Joen zit ik op de bank en krijg ik nog toch een slokje drank. Ik zet de tv uit en ik rin naar microgitaar. Oh, en onderwijs denk ik heel goed mij. Restaurant is de wendy, maar vakken de wiet, dan is de roer als twa. Oké, dit is de laatste. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis om. Nee, net zo vol. Ik heb in die nul. Ik wil al bed, het is aan maar mooi. Maar wat ik steeds afdoe, maak het net uit. Hier nu is café. Ze schenken je naar terug, als is ik nee. Oké, party people, come on. Oh yeah. Waar hier dit nou toch? Te combineren met alles gewoon. Oh. Maar een speeldrekker ben ik net. En van een slokje ha ik kijk wel verlet. Dus eens ik nog waaruit. Nog eentje voor onderwijs. En als de kroeg dan ziet waar een sluit. Denk ik, hoe kom ik morgen nooit? Mijn wekker giet al om een oor als zijs. Oké, party people, put your hands up in the air. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis om. Nee, net zo vol, ik heb in die nul. Ik wil al bed, het is aan maar mooi. Maar wat ik steeds af doe, maak het net uit. Hier is café. Dus kijk je naar terug, als is ik nee. Oké, nog een keer. Oh yeah. En was betiert, ben ik min en viel mij net zo bliert. Maar ik weet wel hoe het hier als er een volgles van mij stiert. Oké, nog een keer. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis oor. Nee, net zo vol, ik heb in die nul. Ik wil op bed, het is aan maar mooi. Maar wat ik steeds afdoe, maak het net uit. Hier is café. Ze schenken je maar terug, als is ik. Schenken je maar terug, als is ik. Ze schenken je maar terug, als is ik nee. Geweldig. Een gearworking die ongeveer 10 minuten vat, 10 seconden voor het optreden nog even... Hartstikke idee. Ze gaat gewoon met mij. Ze gaat mij. Ja. Lammy, naar je carrière, carnaval? Ja, heerlijk. Die steekt mij. Ja, natuurlijk, je hebt mij al mij. Feestje bouwen. Ik kom mij al. Ja. Ik ga een beurs dat passen van je in. Ja. Dat is fantastisch, gaat. Goed jongen, richting carnaval. En wat ben je verder de plan voor de komende tijd? Er komt nog heel wat oors uit. Wie hij kiest die hiermee? Big Band Friesland. Oké. Dus als de carnaval weer wat delberde is, dan gaan we verder met jazz. Dus dan komen we nog een keer. En de hockey on. Goed. Dan kom ik al hier nog een pak of zo. Ja, nou, dit wordt je mij altijd. Ja, leuk hè, leuk zo'n ding hè. Ja, geweldig. Ja, ik had graag de gast. Heel veel plezier. Versoept hij net hè? Nee, zwembandjes om hè. Ja, zwembandjes om. Versoept hij net in het carnaval en het zuiden. En dan tref ik die graag hier in Oldcrème. Oh! Ja, nog één. Gelukkig hebben we de bel nog. Alla, oh ja, Alla!
Portugal, de man! Dankjewel. To keep my hands on myself. Pick out dust them off, put them back up on the shelf. Guess my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies till the mama call a grave digger. Gone with the fallen leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might have had your fill, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, I feel it still. We could fight a war for peace. Give in to that easy living, goodbye to my hopes and dreams. Stop flipping for my enemies. We could wait until the walls come down. It's time to give a little to the kids in the middle. Oh, till it falls, won't bother me. Ooh, I'm a rebel just for kicks. Yeah, your lovers and a bitch for my heart to eclipse now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Might have had your fill, but I feel it still. Lekker nummer van Portugal, The Man. Dus je zal aannemen met Jan-Henk de Groot vooruitblik op zijn concert morgen in De Pijn op Pende, om het zo maar even nu te drukken. Maar eerst nog even toch wat hoors. Wel aardig voor de echte liefhebbers en de fans. Irish Stew, die winnen ermee stoppen, maar die komen nog één keer bij elkaar. En wol morgen in de Pleats in Burgum. Het kost je €10 entree, dat is geen yield. Zeker net dat je betekent dat de opbrengst nog voor het KWF is. Dus morgen Irish Stew, wil ik toch wel even naar voren halen, want Swin wordt let met de persberichten. En ik wil er even reclame van maken, omdat ze weer bij elkaar komen. En ik nog voor het goede doel. Irish Stew, zei hij dat wat volker of net? Ja, volgens mij ben je Oudste stapper van de stad? Ja, die ben hier een keer geweest toen we ik naar Zuid keken. Toen, Weer lang alleen, jongen. Ja, heel Wie is nog jong? Ja, dat weer vroeger. Ja. De geschiedenis van Noorderwien weer daar. Ja. Morgen, gaan er morgen maar even heen. Kun je wat viesjes muziekskiernis oppakken? Ja, misschien mag ik dat dus even doen. Ja, goed, jongen. Hast je het druk of niet? Ja, een artiest die weet precies hoe het is om te onthaasten namelijk. Te onthaasten? Ja. Nou, daar kan ik misschien wel wat van leren. Ja, hè? Ik ben ook druk aan het schreeuwen. Ja, de druk natuurlijk. Goed, Jan-Henk de Groot. Wat zo is het, hè? Jouw voorstelling gaat een beetje over het onthaasten. Ja, inderdaad. 80 tammo uit de voorstelling. En dat was een bord dat altijd langs wegen stond in Grun. En toen gingen mensen altijd 180 overheen. En dan zeiden ze van nou, 80 tammo, rustig aan. Dus vandoor mijn tour. Ja, dus eigenlijk over onthoosten. Ja. En ik zag wel, het was een hele mooie, ik weet niet of het Nieuwsblad van het Noorden was of een andere Groningse krant. Die zei, het dubbele is dat het is zo succesvol en het is zo'n leuk programma. Hij krijgt het zelf alleen maar drukker mee. Ja, dat is wel woord. Ja, dus een programma over onthaasten geeft jou meer drukte. Ja, maar gelukkig vind ik optreden hartstikke mooi om te Ja, nee, maar in wezen is dat ja. wel een grappig aspect. Ja, dat vond ik zelf ook wel, ja. Maar het is gewoon vervelende drukte. Nee. Ik heb heel veel gestudeerd. Ik heb 3 jaar nog een studie gedaan. Ja, en dan met optredens erbij en met waken erbij. Dan wordt het wel heel druk.
Maar nou is het een beetje rustiger aan. Iets meer in balans? Iets meer in evenwicht. Ja. We praten straks verder over de voorstelling en hoe en wat morgen. Maar graag jouw eerste liedje. Welke ga je doen? Nou ja, even dat ding wat heel goud is om te ontstressen, dat is even in vuurtje kieken. Jan Henk de Groot. Elke morgen vragen we pissen, voor koffie is er al geen tijd. En de boksem om mijn gat, verkeerde kleur en vuilste wiet. Vergeet mijn snoetje op het aanrecht, de loder van mijn telefoon. Ik kijk in achterhoed, kijk spiegel en zei de leegte in mijn ogen. Ik wil eruit, ik wil hier voort, alles op een leeg pitje en even in vuurtje kieken. Alle zorgen in de brand, gedachten in rookgedientje en alle andere tramen laat. Even in vuurtje kieken en dan even om mijn koor. Wie drinken er nog een of twee en misschien nog wel een poor. Ik douw het zilver kind nooit wachten, ik wil alles tegelijk. Maar ik maak de laatste dong, gramniedig en zat van de muziek. Begint te gingen wie een filmpje, met mensen vuil ik me uit goud. Dokter zei, mas er eens van kom, doe bist psych, hast een burn-out. Ik wil eruit, ik wil hier voort, alles op een leeg pitje en een min vuurtje kieken. Alle zorgen in de brand, gedachten in rookgedientje en alle andere tramen laat. Een min vuurtje kieken en dan even om een koor. Wie drinken er nog een of twee en misschien nog wel een poor. Wat stokjes en wat olle kranten, een beetje blozen tot het fikt. Rustig aan met grote blokken, ja ik weet het, dat zeg ik. Dus even min vuurtje kieken. Alle zorgen in de brand, gedachten in rookgedientje en alle andere tramen laat. Een min vuurtje kieken en dan even om een koor. Wie drinken er nog een of twee, of drie, of vijf, of vier, of zes, of zeven, acht, negen, tien. Oh, een min vuurtje kieken, een min vuurtje kieken, een min vuurtje kieken. Wow. Dankjewel. Hij is fantastisch en ik ben blij dat er weer eens te gast is bij u hier in de studio. Straks doet er nog meer nummers live en morgen is hij helemaal live te zien in het Baron Theater. Ontzettend leuk theater, ik trouwens ook in Oppende. De Peen dus. We beginnen voor de laatste keer naar de Oorgrenzer gasten. Zijn jullie allemaal import Grunningers of niet? Nee. Echte Grunningers? Dat zijn wel. Ben jij een import of niet? Ja, ik ben import. Waar kom je vandaan? Zwolle. Oh, ja, dat is wel heel ver weg. Hè? Heel ver weg. Ja. Zijn je stadjes of niet? Ja. Allemaal stadjes. Behalve de pianist, de toetsenist. Oké, dat maak ik al maar ik maak Grens, Ommeland. Ommelanden, ja. Heilige Lee. Aardbevingsgebied of niet? Nee, op de grens. Op de grens? Ja. Je volgt het ook met belangstelling? Ja, zeker. Ja. De toestand trouwens, hè? Ja, absoluut. Ja. Nou, volgens mij is het goed nieuws nu. En hopen dat het goed afloopt voor Ja, dit is een muziekprogramma en het gaat niet zozeer over de actualiteit. Maar ja, jullie spelen er wel mee natuurlijk. En dat speelt enorm in de provincie Groningen, hè? Absoluut. Ja, dat is zeker zo. Goed. We gaan nog een laatste aardbeving in deze studio veroorzaken, hoop ik. Ja, een beetje. Album is uit, wel te verkrijgen via sites en dat soort dingen? Ja, bol.com en dergelijke is het wel te verkrijgen. En wie weet in de toekomst bij Marius, maar zover is het nog niet. Nee, wie weet. En anders, de platenbaas was er wel even vandaag. Ja. Even bijgepraat. En als de mensen de cd willen, kunnen ze ook even een berichtje op Facebook plaatsen. Daar zijn jullie ook actief op. The Sign of Leo. Intussen alweer bezig met een nieuwe plaat, maar deze mag er ook zeker zijn. Dus dan komen ze maar even, toch? Of ja, zeker. Welk nummer ga je als laatste doen? We gaan nu een iets ouder nummer doen. Look Up at the Sky. Het gaat over 2012 zou de wereld vergaan. Ja. Niet gebeurt gelukkig. Niet gebeuren, hè? Dit feestje niet kunnen doen. Hè? Nee. Live in Oorwin.
matter. Do you believe what you want to believe? And that is why you will look up at the sky, prove you are right, impatiently waiting for a sign. Objects flying high, unidentified. You observe with different eyes, but do you see what you wanna see? And that is why you will look up at the sky, prove you are right, impatiently waiting for a sign. Impatiently waiting. And that is why you will look up at the sky, worrying that you're right, impatiently waiting for a sign. Those who have come down to earth, down to the heavens far above, and inhabitants of Nibiru, visit us from outer space. Every star you see could hold a mystery. All across the universe, you can see what you wanna see, and that is why you will look up at the sky, prove that you're right, impatiently waiting for a sign, impatiently waiting. Martin, Erich, Erwin, Schwartz, Robert van Dijken en Elske Bosmeisje. Via een vormen ze dus de band The Sign of Leo. Via Facebook en internetbol te vinden. En tot de volgende keer. Dankjewel. Ik ben een Groninger, had er een mooi t-shirt. Ja, hou hem vast. Straks nog meer van die orengrezer hier in de studio. Jan Henk de Groot. Maar eerst de break. Altijd meer voordeel bij Trekpleister. Deze week alles van Nivea 1 + 1 gratis. En alle Trekpleister vitamine en voedingssupplementen tweede halve prijs. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook online. Jochem, ik heb het gevonden! Wat staan alle groepsaccommodaties overzichtelijk bij elkaar? Wauw, de ideale plek voor het hele stel. Groepen.nl. Bent u toe aan nieuwe kozijnen of deuren? Belisol komt graag langs bij u thuis. Voor een goed gesprek over uw wensen en uw budget en een totaalbeeld van uw situatie. Zo krijgt u een advies op maat en kozijnen en deuren zonder zorgen. Ga naar belisol.nl en nodig ons uit bij u thuis. Belisol. Kozijnen en deuren zonder zorgen. De ideale plek voor het hele stel. Groepen.nl. Groepen.nl. Tot en met 17 februari zijn het de Renault Bedrijfswagendagen. De vakman profiteert van extra veel voordeel, oplopend tot wel €5.000 op de Renault Kangoo, Trafiek of Master.
Daarnaast ontvangen snelle beslissers tot €750 aan accessoires cadeau. Leasen kan al vanaf €97 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azus, Lammy Bruins en Pardoes die nog een keer optreden zullen. En Jan Henk de Groot nog live in de sturing hier. En nog even live, gaan we even terug. Maar eerst het nieuws met Tieten Seijers. De gemeente Ljouwert en de provincie Friesland die zijn positief voor het plan om de Formule 1 naar het TT-circuit van Assen te heljen. De Formule 1 had zo'n soort uitstrieling dat het zwaar voor internationale aandacht voor het hele noorden, zeiden ze. Wat dat soort goed wijzen voor de noordelijke economie. Horeca en hotels die profiteren van de mogelijke komst van de Formule 1. Nevens deputaire de Rauwe, Jere Topsport en wat Nederland bijen hoor, had het nou gaat om Tialf of het TT-circuit. Hoe meer en hoe beter dat we de sportinfrastructuur benutten kunnen, hoe beter het is voor elk, zei de Rauwe. In het Drents-Friese Wold bindt waar fietspaden samen in beginbaar dat steeds bosbeheer zo afsletten had. Dat komt terug de protte van de laatste tijd. Het gaat om het fietspaad van de Canada-Wai naar Zorgvliet en het fietspaad langs de Alberta-plas en het Snoekven. Dus je bordjes om de fietsers erop te wijzen dat ze er een deel kennen. En ik kuier, ruter en ATB-paden ben bij tijden zo drekkig dat er haast net in een deel kan. De nachtopvang in Ljouwert had vanmorgen al extra slierplakken beschikbaar voor daklezen. Dat is vanwege de verwachte frost. De extra plakken binnen er in elk geval ontwaasd. Ook in het sociaal pensioen in Snits binnen in dezelfde periode extra beren beschikbaar. De kans dat Orenwieke de eerste marathon op natuurijs verrieden worden kan, liep het vrij grut. Dat zei het waarman Piet Paulusma. Er komen meerdere nachten met matige frost aan. Hoe daar luidt de temperatuur om het vriespunt heen. Voorzitter Jelle Wesselius van de ijsclub van Bantegeer, die bleef nog wat voorzichtig. Een aantal nachten achter elkaar matige frost en vervolgens hoe die toch amper boven het vriespunt. Ja, dan daar zoest wel denk ik kennen van de tweede helft van de week zoer er wel wat wijzen kennen. Ja. Maar dan ben ik heel voorzichtig. We moeten op zijn minst een centimeter of 5 hebben waar we veilig zeg maar op een ijsbaan wijzen kennen. Dus daar moet nog wel even wat gebeuren. Ja, Wesselius is dus nog voorzichtig, maar bij ijsvereniging De Hondsrug in Noord-Laren had het bestuur juist er al bij elkaar west om hem te rieden. Ze gokken daar op Toonsdie voor de eerste marathon op natuurijs. Dan het waar. Van nou, de loft is beroen, maar de zinnen die kunnen we wel eens even snel litten. Het is een graad of 6 en vannacht is het om het vriespunt heen. Morgen dan hebben we een beroene loft, maar letter op de dag kans op een buiten is 3 of 4 graden. En nachts dan vriest het al een paar graden. Snij dan hebben we een koude winterse dag met 12, 3 graden. En nachts dan is het min 3 of min 4. Open dagen Maritieme Academie Harlingen. Vrijdag 9 en zaterdag 10 februari aanstaande. Ontzettend veel te zien, te doen en te beleven. Van Simulatorencentrum tot Lego Mindstorm Studio. VMBO en MBO-opleidingen met baangarantie. Kom ook op 9 en 10 februari aanstaande naar de open dagen van de Maritieme Academie Harlingen. Op vrijdag van 4 tot 7 en op zaterdag van 10 tot 3. Zoveel voordeel kan je toch niet opmaken? Nu bij Kruidvat alle make-up van Maybelline 1 + 1 gratis. Dit is wel een hele mooie aanbieding zeg. Oh. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Ik moest opnieuw zindelijk worden, opnieuw leren lopen, leren praten. Een hersenaandoening zet je leven op zijn kop. Dat kan je partner overkomen of jou of mij. Want 1 op de 4 mensen heeft het. Geef om je hersenen. Steun de Hersenstichting en geef aan onze collectant. Bij Volkswagen houden we wel van een beetje sportiviteit. Daarom is er nu de sportieve Tiguan Business Air. Met onder andere navigatie, sportieve airline bumpers en 19-inch velgen om flink wat meters mee te maken. Je rijdt zo'n rijk uitgeruste Tiguan Business Air tijdelijk tegen topcondities. Namelijk al vanaf €315 netto bijtelling per maand. Zo sportief zijn we dan ook alweer. Kijk snel op Volkswagen.nl. Nog een liedje, ja, hoor het game bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. Radio, televisie, internet, wat dan ook. In ieder geval straks meer live muziek onder oren van Jan Henk de Groot en Lammy Bruins en Pardoes. Maar eerst James Blunt.
said to me, go steady on me. Won't you tell me what the wise men said when they came down from heaven? Smoked 9 till 7, all the stuff that they could find. But they couldn't escape from you, couldn't be free of you. And now they know there's no way out. And they're really sorry now for what they've done. There were 3 wise men just trying to have some fun. Look who's alone now, it's not me, it's not me. Those 3 wise men, they've gotta send me by the sea. Gotta ask yourself the question, where are you now? Gotta ask yourself the question, where are you now? Really sorry now they want to know they got caught up in your talent show with you panicked little rascals in your fancy dress who just judge each other and try to impress, but they couldn't escape from you, couldn't be free of you, and now they know there's no way out. And they're really sorry now for what they've done. There were 3 wise men just trying to have some fun. Look who's alone now, it's not me, it's not me. Those 3 wise men, they've gotta send me by the sea. Gotta ask yourself the question, where are you now? Gotta ask yourself the question, where are you now? Look who's alone now, it's not me, it's not me. Those 3 wise men, they've gotta send me by the sea. Gotta ask yourself the question, where are you now? Gotta ask yourself the question, where are you now? Where are you now? Where are you now? Gotta ask yourself the question, where are you now? Gotta ask yourself the question, where are you now? James Blunt. En dat is wel mooi. We hebben hier nog een doos met kalenders te staan. Volker, want du bent die scorekalenders op u deel. Ja, ik dacht dat doe ik even. Als het goed is, dan krijg ik nog een mooie muts op. Shirt is on. Ja, stiet perfect. Zet hem op Omroep Friesland. Dan ken ik de vroost van de wikken. Hey, ken ik weer on. Ik zal zien dat iedereen een beetje tot rust krijgen. Dames en heren, ga je lekker zitten nou, met moeds en kalender. Ga je lekker zitten. Dan kan ik even nog even met Jan Henk, Jan Henk de Groot praten. Dus, deze voorstelling, hoe lang loopt die al eigenlijk? Ik ben in september begonnen in Spiekerboor in Drenthe. En dat loopt nogal duur. En tot aan april ongeveer. En misschien dat ik ook nog weer een paar optredens doe in het najaar. Maar dan begonnen we ook alweer met de Grunnige Troubadours op pad. Dus ja. Maar eerst dus morgen in Pain. Ja, de Grenzer Pain. De Grenzer Pain. ja. Het Baron Theater. Dat is wel een favoriet theater voor die volgens mij, hè? Nou, we hebben er een pommel gespeeld met de Troubadours. En dat was hartstikke gezellig. En juist het mooie van dat het grunnigs en het Fries zeg maar, met elkaar komt door echt som. En ben hartstikke lieve mensen door, de vrijwilligers daardoor waken. En hartstikke leuk theater omheen te gaan. En dat zomaar eigenlijk in het midden van Pain. En, ja. Is dat prachtig? Dat is prachtig, ja, zeker. Ja. Even hoe die vaststelling. Ik ben natuurlijk een verzameling veskes. Best een songskruwer en speler. Dus daar heb ik nog een verhaal om. Had het een theatraal karakter of is het echt puur muziek? Nee, ik proot de latjes eigenlijk aan elkaar vast. En dan maak ik allemaal uitstapjes van mijn laatste ploot heb ik opgenomen in Westerdijpsterdalen, het kleinste dorp van Nederland. Nou ja, je kan je iets bij voorstellen dat als je in een heel klein dorp met 2 huizen zit voor een zetje, dat je vanzelf wat rustiger wordt. En ik heb door mijn ploot opgenomen en ben door aan het denken gewoon. En door gaat die voorstelling eigenlijk ook een beetje over van een beetje terugkijken op het leven van de afgelopen 3-5 jaar. En vooruitkijken van wat deed ik nou eigenlijk en wat is nou beter, hoe kan ik dat beter doen, hoe ziet de toekomst eruit, zeg maar.
Dus daar gaat het een beetje over. En het is nooit een voorstelling waar mensen heel bedachtzaam vanuit komen met zwoer gevuil. Nee, precies, heel zeggen. Nee, er zit genoeg om te lachen in. En de reacties zijn ontzettend goud. En ik ga er nog even lekker met deur tot aan april. En dan gaan we weer verder met de troubadours ook. Ja, die mag je ook nog eens aan, maar dat komt straks nog wel. En welk nummer is het nou aan? Noorstad. En dat gaat over een liedje Famke. Ja, lied Famke. Lied Famke, dat grut wordt. Dat grut wordt. Ja, prachtig. Ja, nee, Jan Henk de Groot. Morgen nogmaals in het Baron Theater in Opende. Sinds ik het maar even zet het officieel op de kaart staat. En maar nou live in Noorderwien. Schroevelde schouwtjes, een tas veel te groot. Stuit ze bij bushalte en is als de dood. Dat de pas het nooit doet, of ze te lood uitstapt. Mijn lutje wicht voor het eerst Noorstad. Ze zwaait nog mol van achter de roet. En door gaat ze heen met een lach om de snoet. En papa lacht terug met een stein in zijn hart. Mijn lutje wicht voor het eerst Noorstad. Maar ik laat hem al gaan. Ik laat hem al gaan. En komt ze weer om, dan zal ik de stoom. Ze zal het beleven, de wereld wordt groot. Liefde en pijn en ik ben naast de dood. Dat met elke halte de afstand vergroot. Ik heb er nog gauw XXX lieve schat. Mijn lutje wicht voor het eerst Noorstad. Dus ik laat hem al gaan. Ik laat hem al gaan. En komt ze weer om, dan zal ik de stoom. Daarmee is ze vrij, hun tas was te zwoer. Ik heb alles verzet, dus ik ben eerder kloor. Ik parkeer voor de schouw, of vindt ze dat roer? Dan schroevelt ze over het pad. Ik zwaai, het mijn appje ook had. Ze lacht als ze de auto instapt. Het was echt super cool, alleen naar de stad. En dus ik laat hem al gaan. Ik laat hem al gaan. En komt ze weer om, dan zal ik de stoom. Dankjewel. Jan Henk de Groot, morgen nogmaals in het Baron Theater. Die muzikant is, die wordt straks Azes. Oké. Dus knokst helemaal. Nee, wacht. Weet niks, ik moet muzikanten. Lammy, als ik goed aanricht. Ik eerst nog een solo noemen, aan, toch? Ja, de klosje. Ja, jongens, je bent aan de beurt. Ik zeg niet eens een paar muzikanten wekker worden. Ja, oh god, ik moet erheen. Oh, ja, het is de klosjaar en Harmen Houtman die had een Sorry, ik ben... Ja, maar dat is goed. Ja? Ja, goed. Lachen is gezond. Ja, lachen is gezond. Maar een klosjaar. Klosjaar. Harmen Houtman had de teksten maken. Ja. En ik ga de muziek bij al die festivals opmaken. En dat is echt... het kan ineens helemaal goed wezen. En dan toch onvoorziene omstandigheden. Dan zit het opeens aan de grond. Ja. Groen. Kan iedereen doorkomen. Kan iedereen doorkomen, ja. Dus het is een beetje... Nou ja. Sjoch het maar. Jij het maar. Het leven heeft een pijn geleerd, verdriet en tegenslag. Het geluk is niet teruggekeerd, hij bedelt elke dag. Zijn naam is nu niet meer bekend, vergeten, doch gekrast.
Parijs had eens een groot talent. Heeft hij het publiek verrast. Geen dak en geen deken, geen zoen voor de nacht. Geen haard en geen handdruk. Geen vriend die op je wacht. Geen dak en geen deken, geen zoen voor de nacht. Geen haard en geen handdruk. Geen vriend die op je wacht. Nu zwerft hij door de koude stad. Een hoed, een grote tas. Hij heeft maar 1 kop soep gehad. Zijn hond schuilt in zijn jas. Ze lopen hem heel snel voorbij. Ze gunnen hem geen woord. Soms staat hij in een lange rij. Als hij van eten hoort. Geen dak en geen deken, geen zoen voor de nacht. Geen haard en geen handdruk, geen vriend die op je wacht. Vaak denkt hij na een koude nacht, ik heb dit niet verdiend. Maar dan komt plotseling, onverwacht, de zon, zijn grote vriend. De zon, zijn grote vriend. De zon, zijn grote vriend. Mooi. Lammy, als je pardoes bij die Robs, dan komen we aan. Ze bij die waarom. Dan mag je met het programma afsluiten. Maar ik nog een keer naar Jan Henk de Groot. Want ook die in de studio gaan, dan wil ik hem zo volle mogelijk spelen. Zo simpel leidt het bij een muziekliefhebber als ik. Morgen dus op Ende. Ons april nog dwaande met zijn prachtige voorstelling. Dat we het nog hier in de Nij met de troubadours op paard. Wat ga je als laatste doen? Ja, dit is een ladje over het allerschierste apparaat dat er ooit gemaakt is. En dan heb ik het natuurlijk over de stereotoren met dubbel cassettedek. Jan Henk de Groot. Dubbel cassettedek, dubbel cassettedek. Dubbel cassette, dubbel cassette, dubbel cassettedek. Ik keek uren in de folders van Kickshop en V&D. Zuiken naar fast forward, stop, eject, rewind en play. Loudness, Dolby, high speed dubbing, auto, reverse en rec. Want al dat wolven een stereotoon met dubbel cassettedek. Dubbel cassettedek. En op woensdag ging ik naar opa met al mijn rock LP's. Een taas met lege bandjes van Santa Claus kregen. Zij zaten in de keuken en ik zat op mijn stek. Luister naar de laatste secondes op het dubbel cassettedek. Dubbel cassettedek. Het past wel, het past nooit. Het vraagt passie en geduld. Soms rook je ding kwijt. In het verbiegel van de tijd. Dubbel cassettedek, bas F. Dubbel cassettedek, TDK. Dubbel cassettedek. En mijn hol werd allemaal langer. Een PLO-sjol om de nek. Een rinkje in mijn oor en Ozzy op mijn speakerjack. Op fiets nog een heulhaat zingen. Nee, niks, ga playback. Ik wil artiest worden op de tapejes in mijn dubbel cassettedek.
Was 15 jaar kocht mijn gitaar. Zo'n sponsor was jij wel. En na 3 weken haak mijn eerste liedje. En de rest die volgde snel in het oefenhok. Met al matrazen, het bandje klonk te gek. En nooit die tapejes overtapen op mijn dubbel cassette dek. Dubbel cassette dek, past wel, het past nooit. Het vraagt passie en geduld. Soms rook je ding kwijt. Het verbiegen van de tijd. Nooit veel later op verjaardag. Mijn eerste spuigelploot. Hufsnijd te spuilden, druk op knopjes, knikken op de moot. Nou heb ik Guns N' Roses en Europe als MP3 op mijn blitse Mac. Maar niks zo mooi als Steadicam chromdioxide in mijn stereotoon. Met dubbel cassette dek, Bas F. Dubbel cassette dek, Steadicam. Dubbel cassette dek, Super Ferro. Dubbel cassette dek. Dubbel cassette dek, Bas F. Dubbel cassette dek. Dankjewel. Jan Henk de Groot, morgen in het Baron Theater. Zo, bij zo'n rustig van even trorrieden, kost hij de Greense pijn te lonen. En dan kist daar een prachtige voorstelling van hem bij meidje. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Hartstikke mooi. Asis, Lammy Bruins en Pardoes. Maar eerst nog even een mededeling van Harry de Jong. Harry de Jong? Ja, Harry de Jong. Komt-ie. Oude tijden herleven. Harry de Jong is weer eens even aan het vloggen. Kort en bondig deze keer. Want ik zou oorspronkelijk bij Willem in die prachtige studio aanwezig wezen. Maar ik zal je vertellen, ik krijg u Dublin waai en ik ben nu onderwijs naar het prachtige Noord-Brabant om in Veghel een lezing te houden. Nou, Steve Earle, hoe kerst het ik zo kijk bedenken. Maar ik heb toch even een melding, want ik heb toch iets prachtigs te vertellen. Op 4 februari in Oude Leijen, in de cultuurfabriek Kooijaap om precies te wijzen, aan de Leijsterdiek. Daar hebben wij een artiest boekt en daarom heeft Harry de Cowboy hoort ik op. Het genaamd Corpulent uit Canada. Een echte cowboy die stieren in de houtgreep neemt, die echt de wielste hinder stemt. Nou, die kortom dingen door die ik Willem nog nooit gezien heb. En mijzelf ik dat. En daar komt ik naar bij. Hij maakt het prachtige countrymuziek. Hij is van een weekend weer in Londen. Hij is nou van Londen naar Oude Leijen onderwijs om op Snijden met je 4 februari een prachtig concert te gaan. Men mag het net missen, zou ik zeggen. Want ja, als Harry de Jong het goed vindt, nou dan is het ik goed. Nou, ik zoek weer verder naar richting Veghel. Ik zoek eerst op een fiets, maar het regent, dus ik pak het trein maar. Corpulent, mis hem niet. Zondagmiddag, 4 februari, 4 uur, Oude Leijen, Cultuurfabriek, Leijsterdiek. Zelfs Harry de Jong slaagt dat je weer in op mijn smartphone een prachtig promofilm op te nemen. Nou goed, die heb ik inderdaad dus in. Ik in Lammy Bruins en Pardoes voor de laatste keer. Dus met je. Ja, wat game doen? de reactie. Ja. Dankjewel. Dit nummer mag je hem eigenlijk wel meedoen.
Het begin. Het is een heel mooi nummer. Aux Champs-Élysées. Straks. Je m'aladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour, n'importe qui, et ce fut toi. Je t'ai dit n'importe quoi, il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées. Au soleil sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Tu m'as dit, j'ai rendez-vous dans ce sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin. Alors j'étais accompagné, on a chanté, on a dansé et l'on n'a même pas pensé à s'embraser. Oh, oh, Champs-Élysées, oh, Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Hier soir, deux inconnus, et ce matin sur l'avenue, 2 heures moureux, tout étourdi par la longue nuit. Et de l'étoile à la Concorde, un orchestre à mille cordes, tous les oiseaux du point de jour chantent l'amour. Oh, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Et nos Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Il y a tout ce que vous voulez aux Lanny Bruins en Pardoes, dankjewel. Dit weer Noorderweer Live. Bedankt voor het zien, het harkje. En na weken ben we te werk. Doei.
freaked out, I don't know. Why you freaked out, I don't know. About this dead old town. Yeah, yeah. We don't want you here to stay.
harder every day. And our feelings fade away. I wanna keep you, please stay. Dead or alive. Well, for years I've been traveling to every corner of my mind. Can I help? Can I help? Yes, to help you to be mine, to be mine. It's getting harder my way. When our feelings die away, I wanna keep you to stay, dead or alive. Well, for years I've been traveling to every corner of my mind. Can I help? Saying right here by my side. Talk or just say nothing. Hey, I don't mind, no, your looks never lie. I was always on the run, oh, finding out just when I was looking for I was always insecure. Oh, just until I found, you know that words often don't come easy. Never learned to really show the inside of me. You are always patient, dragging out what I try to hide.
Avogel Prostaforsmet. Vermindert plas. Opmaken. Succes, jongen. Want jij loopt. Kameroptredens in een 5 of 6-tal woningen kon je dan per half uur middag een keer of 5 op nog van elkaar te krijgen. Wat zijn bestaande nummers? Nummers van jullie zelf? Of eigen liedjes. Ja, ja. Maar met z'n tweeën ook geschreven? Dat dan weer niet. Want Boelo is echt wat je noemt de pianist. En ik doe tralala. En dat hebben we dan gemixt. Ja, precies. Leuk avontuur. Ja, dat kun je zeggen, ja. Ja, want jij loopt natuurlijk al heel lang mee in de muziek. Je hebt natuurlijk alle zijwegen misschien ook wel. Deze manier eigenlijk. Zang. Back to basic. Zo is het maar net. Ik wil het heel graag live horen. Zullen we het eerste nummer doen? Nee. Oh. Hoe heet het? Wat je niet gaat doen? Cloudy River. Hartstikke mooi. Boelo Klats en Marcel Kaptein. On a dark day afternoon, hungry water, colder name. On the left bank, cold the willows, hung low. Cloudy river gives and takes. Came at ease in a frozen lake, where her body slowly rose, to be seen by the village ghost. Hung low, hung low. Love is the poetry carved into growing trees. Lines on a subway wall, the echo in Edmond Hall. You are everything. You are everything. You are everything to me. Love is the feeling we can't fight. The salty air that flies our kite. You are everything. You are everything.